het idee van Aurea Candles afkomstig is, ik wil altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Aurea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zou willen. Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Dank je wel dat jullie er weer zijn. We gaan vandaag onze serie afronden. We hebben alles min of meer besproken. Alle belangrijke aspecten en onderwerpen tenminste. En we gaan vandaag de laatste boek van de Bijbel bespreken. Dat is dan natuurlijk de Apocalyps. Dat is dan Openbaring. En we gaan, Benotje Gisela. En we gaan natuurlijk ook hebben over de betekenis daarachter. Want, en ik ga jullie ook een beetje de christelijke versie bespreken. Dus hoe de christenen het boek interpreteren en wat voor hun, zeg maar, te wachten staan. En, maar wat het boek ook daadwerkelijk voor boodschap heeft. Want dat is uiteindelijk de belangrijkste aspect hiervan. Laten we even dus mijn sheet erbij pakken, want ik wil best wel snel door de eerste paar sheets heen. Ik heb 40 sheets. Ja. En dat is behoorlijk wat, maar we gaan bijvoorbeeld het aspect van de tijdlijn, hebben jullie al, door al die andere 11 afleveringen, hebben jullie al gekeken, hebben jullie al gezien. Dus ik ga niet zoveel tijd eraan besteden, ik ga gewoon echt als een bliksem er doorheen. Ik zou zeggen, ik heb het hier gezet voor jullie, zodat jullie een totale plaatje hebben van de hele Bijbel. Algemene tijdlijn en ook gedetailleerde tijdlijn. Op zich, als je die tijdlijn leert, dan heb je de hele Bijbel. Dan ben je gewoon, dan ben je eigenlijk op weg naar het meesterschap van de Bijbel. Dus voor iedereen die de Bijbel zo interessant vindt en die het eigenlijk onder de knie wil hebben en die met christenen, ik zou zeggen, iedereen moet dat kunnen doen, want we moeten met deze christenen ook communiceren. En helaas zijn ze gewoon doof. Als je niet de Bijbel zelf erbij haalt, dan zijn ze gewoon doof. Ze willen niet horen, want de pastor heeft tegen hun gezegd dat ze dan alleen maar naar de Bijbel moeten luisteren. Dus dan kan je gewoon de Bijbel erbij halen en gewoon vertellen van dit is wat jouw eigen fucking boek vertelt. Ja? Dus, maar goed, mijn werk is... Goedenavond Maria. Mijn werk is te vinden op thegreatworkexperience.com, mensen. Als je daar zeg maar de totaliteit van mijn werk wil bekijken en zien, dan kan je daarop, het is een soort van hub met monografen, video's, je krijgt audiopodcasts ook wel. Maar hou wel rekening dat het in het eerste instantie voor mijn kinderen bedoeld was. Dus daarna begin ik normaal te praten naar mensen toe. Dus in het begin hoor je dan lieve schat en dat soort dingen. Dus, maar ga gewoon kijken en ik denk dat het best wel heel veel informatie heeft voor iedereen die occultisme en mysticisme en ook dit soort verhalen van de Bijbel en dat soort dingen interessant vinden. Ja? Ik onthul al deze dingen. Ik ben eigenlijk een de-occultist. Ik ben niet eens een occultist, ja, ook al soms ga ik van de een naar de ander. Maar in principe ben ik een de-occultist, dus ik onthul alles. Ja? Laten we even kijken. Dus laten we even heel snel. Anarchie, dit is mijn boek. Iedereen moet dit boek lezen. Letterlijk. Het kost €7. Ja, voor paper. Nee, sorry. Volgens mij is het €7 voor de digitale versie. En als jij een paper versie wil hebben, dan betaal je iets meer.
ben een beetje de prijs vergeten. Maar dan kan je het vinden op Amazon. Amazon die, is mijn publisher. Dus die print het. En zolang het kan, zou ik zeggen, mensen, ga en haal het. Want volgens mij, de inhoud daarvan natuurlijk is niet het meest populairste. Dus zolang het kan, gaan we halen. Dan heb je tenminste een harde copy, een papieren versie, zeg maar. Anders moet je die digitale versie, zeg maar, aanschaffen. Dat is ook goed. Even kijken. Voordat we verder gaan, niet vergeten de eerste 2 series bekijken. Ik weet alleen maar niet wat we gaan bespreken in de eerstvolgende seizoen. Ja, dankjewel Eva. Dat weet ik niet helemaal, maar ik heb al een vermoeden wat ik ga bespreken. Dat ga ik misschien nog niet verklappen, maar ik denk dat ik het in het jasje ga zetten van de oorlogen op aarde ook. Dus dingen die dan eigenlijk meer, dus een klein beetje meer, iets dat meer nu aan het gebeuren is. Ja? Ook een klein beetje als verlengstuk van deze serie ook. Want we gaan eindigen met de openbaring. En in openbaring komen oorlogen en al die dingen ook naar voren. Goedenavond Anna. Goedenavond. Dus, maar goed, het is natuurlijk belangrijk dat je een beetje begrijpt over de psyche van de mensen. Dus Tarot is daar een hele goede tool erbij. En ik heb ook gesproken over Kabbalah. Dus al deze series daar hiervoor zou ik je aanraden eigenlijk om alles te bekijken. Maar goed, ik weet dat iedereen een beperkt aantal tijd heeft. Maar goed, probeer het. En dan heel veel dingen dat ik dan zeg maar nu bespreek en later ook. Dan dan begrijp je het gewoon. Ja? Oké, dus de masterclass. Ik denk dat ik dit, we gaan dit verschuiven naar een andere data. Het wordt niet meer voor 6 juli. Ik ga met andere kanalen ook reclame maken, zodat ik dan die 10 mensen, want ik wil gewoon 10 mensen, niet meer hoor, gededicated en gefocust hebben op deze masterclass. Want ik ga heel veel energie en tijd insteken, dus ik wil het goed doen. En ik wil het ook voor de juiste aantal mensen doen, want anders heeft het geen zin. Ja? Dus ik wil het ook elk jaar doen. Dus wil ik 10 mensen hebben. Maar ik denk dat ik dan strategisch anders dit ga aanbieden. Het is al klaar. We hebben al een university zelfs. Dus als je op mijn website gaat, dan kan je naar mijn university kan je klikken en dan kan je gewoon aanmelden. Maar je kan niet aanmelden. Je moet het via mij doen. Ja? Dus er is geen knop daarop dat je kan gewoon maar aanmelden. Je moet het via mij doen. En iedereen die mij ondersteunt elke maand of eenmalig, als jij dan een e-mail stuurt, dan krijg je dan toegang op. Ja, dus dan krijg je gewoon gratis toegang op alle materialen die ik daar ga zetten. Daar ga ik wat meer exclusieve informatie daar zetten. Ja, dus dan ga ik dan bijvoorbeeld dingen zoals de Bijbel. Ik bespreek het vrijwel uitgebreid. Maar in zo'n university gaan we dieper erop in. Dus het is echt... het wordt je zelfs aangeraden eerst deze series te bekijken en dan pas naar de universiteit te gaan. Ja, oh ja, dankjewel. Ja, dat is de university inderdaad. En dan kan je dan op info@thegreatworkexperience.com kan je dan jezelf aanmelden. Je moet het via mij doen. Of eigenlijk via ik heb een persoon die mij helpt. Dus dat gaat via die persoon dan maar. Als je dan die informatie stuurt, dan word je dan aangemeld in ieder geval. Oké, laten we even doorgaan. Wie heeft Jezus vermoord? Deze vraag hebben we beantwoord vorige week. Ja, deze vraag hebben we beantwoord vorige week en ik denk dat het heel duidelijk was. De boeken dat ik heb besproken dan vorige week waren grotendeels van Paulus. En Paulus was gewoon een Jood. Oké, en al die boeken van Paulus had hij over dat je dan moet buigen voor autoriteit. En dat je dan als slaaf naar je slaafmeester moet luisteren. En dit is heel duidelijk de theologie van Paulus. Dit is niet de echte verhalen der eeuwen. Ik denk persoonlijk zelf dat Paulus dit hele verhaal van de Christusfiguur heeft gecorrumpeerd met zijn theologie. Ja?
Dus de meeste christenen die lopen rond met deze corrupte versie van theologie in hun gedachtegang. Waardoor we in deze pinarie zitten waar we zitten. Oké? Denk even over na. Dat Paulus niet... het was eerst een Jood. Hij had vrijwel heel veel problemen gehad met de Joden community. De Joden groeperingen. Natuurlijk. Nummer 1, omdat hij was zelf een Jood. En hij heeft dan zeg maar een versie van de Jodendom naar voren gebracht voor de niet-Joden. Maar ten voordeel van de Joden. Daarom zeg ik ook altijd dat de Bijbel is geschreven door Joden, voor Joden. Het was niet geschreven voor ons. Hij heeft alleen maar, want om deel te nemen aan de Joodse geloofssysteem, acht je verschillende procedures doorheen te gaan, sowieso. Het is niet zomaar dat je dan, ook al ben je getraind door een rabbi bijvoorbeeld, dan, ik ben zelfs getraind door een rabbi, kan je zeggen. Ja? Maar je kan niet zomaar een Jood worden. Ja? Dus het is niet iets dat... en dan heb je dan natuurlijk ook... De meeste Joden zijn ook heel erg... Dus de meeste rabbijnen, die zijn vrijwel esoterisch ook. Dus ogo. En het is alleen maar nu dat ze dan een klein beetje... hoe noem je dat? Het Jodendom vanuit binnenuit een beetje zeg maar openen. Ja? Zelfs de Joden, deze rabbijnen, die weten ook dat deze figuren niet bestonden. Ja, dus Abraham, Isaac en Jacob, dan gaan ze je vertellen, luister, in Egypte had je dan Osiris en Isis en Horus. Dat is onze versie. Dus de Joden moeten ook iets hebben, zeggen ze. Wij moeten ook Abraham, Isaac en Jacob. That's it. Dus al deze figuren van de Bijbel die je dan zo aanbidden en dat mensen zo hun theorieën en filosofieën en geloofssysteem opbouwen, zijn allemaal mythologieën. Net als Osiris, Horus en Isis. Ja? Dus het is gewoon de drie eenheid toen de tijd. En voor de Joden is dat het. En het is ook een van de redenen dat de Joden ook niet het Nieuwe Testament aannemen als zijnde, zeg maar, een deel van hun kanon. Omdat ze hebben zoiets van, we hoeven het verhaal niet nog een keer zeg maar, opnieuw te vertellen. Het verhaal is al verteld. Wij wachten al op de Messias. Ja, de Messias Nagid noemen ze het dat. Ja. En het is heel grappig, want hun noemen het niet de Messias, zeg maar, Melek. Melek is koning. Ja? Messias Nagid is prins. Ja? Want ze beschouwen hem als een prins naast God. Dus hij is een prins naast God, maar voor de christenen is hij dan een koning. Ja? En in de Bijbel verwijzen ze zelf naar Melchizedek. Ja? Melek, Melchizedek. Ja? Dus dat betekent dan koning der rechtvaardigheid, kan je zeggen, vrijuit vertaald trouwens. Dus deze Joden, de rabbijnen en de Joden, die zaten niet te wachten op een versie van hun filosofie of hun theologie, zonder dat het via hun proces, want ze hebben een proces. Ze hebben je kan zeggen zelfs een initiatieproces, voordat je in de Jodendom, zeg maar, aangenomen wordt. Het is niet zomaar dat je daar komt. Ja? Dus Paulus, dus ik neem een beetje tijd om dit uit te spreken, want ik wil dat mensen dit goed begrijpen gewoon. Paulus is gewoon iemand die een versie van de Joodse geloof heeft gecreëerd, waar niet-Joden van deel van kunnen nemen, maar dat nog steeds in voordeel van de Joden zal uitpakken. En ik ga je zo, een openbaring geef je dan uiteindelijk de sleutel om dit uiteindelijk te begrijpen. Wat ik nu aan het zeggen ben. Ja? Dat gaan we vandaag erover hebben. Dus iedereen en elke christen die in dit soort theologie handelen, ik zou zeggen, wordt per direct om te stoppen daarmee. Ja? En ga gewoon onderzoeken voor jezelf, tenminste. Ja?
Want iedereen die in dit soort bullshit gelooft, weet ik, 1.000.000%, ze hebben het niet onderzocht. Ze hebben alleen maar een versie van hun pastor gekregen. 1.000.000%, zo zeker ben ik ervan. Ja? Dus dan vraag ik je alsjeblieft, daarom ben ik dit aan het doen ook, zodat je dan het kan begrijpen wat het daadwerkelijk uiteindelijk dit allemaal betekent eigenlijk. Ja? Want het heeft te maken met het innerlijke proces van jou als mens tot verlichting. De echte verlichting. Ja? Niet de bullshit zeg maar, community dat je nu ziet. Ja? Waar de LGBTQ daarbij hoort en al die bullshit. Ja? Dat is geen woke. Ik praat niet over die woke. Dat is een valse woke. Ik noem het zelf de negatieve woke. Ja, we zien de echte woke. Want daar gaat het niet eens om. Ja? Dus ik vraag elke christen die dit ziet. En ik weet, ze durven dit soort dingen niet te bekijken. Want ze zijn bang dat ik iets zeg dat tegen hun geloofssysteem ingaat. En dat hun ego, die wordt dan natuurlijk getrapt. Ja? Hun pik wordt getrapt, zou ik zeggen. Omdat het niet meer binnen hun eigen psychologische geloofssysteem vallen. Ja? Want ze geloven iets en mensen zoeken continu naar dingen die dat geloofssysteem eigenlijk bevestigt. In plaats van die dingen objectief te bekijken en daadwerkelijk naar de waarheid zoeken. Ja? En dat is waar ik voor sta. Ik sta voor waarheid. Ik sta niet voor geloofssystemen. Fuck geloofssystemen. Ja? Laten we op basis van gnosis weten door te ervaren en door te zien. Laat me even vertellen, mensen. En dit is ook voor de christenen, begrijp dit goed. God heeft geen boek nodig. Het is natuurlijk van de zotte dat God een boek nodig heeft om mensen een beetje te laten begrijpen hoe het werkt. God zijn boek, letterlijk zijn boek, is in de creatie. Ja, en als je dat niet gelooft, als de christenen het niet geloven, de psalmen, zeg maar, die vertellen dat. Dat Gods woord is in de sterren. Dat betekent zijn hele creatie praat over hem. Het heeft niks met boeken te maken. Dat al moet je dan stoppen met bullshit en beginnen je innerlijk zelf te fixen. Er zijn twee manieren dat mensen... De psyche van de mensen is heel makkelijk, mensen. Er zijn op twee manieren die je gemotiveerd wordt om iets te doen. Door geloofssystemen buiten jezelf, extern. Ja, dat is dan geloven in 3 dingen. Geld beweegt je. Regering beweegt mensen. En religie beweegt mensen. Dat is dan de mensen die extern zichzelf laten controleren als marionetten. En dan de tweede manier om die mensen, wat mensen beweegt, zijn hun trauma's. En heel vaak, door hun trauma's, zoeken ze externe bevestiging van enkele fucking leider daarbuiten. In plaats van dat ze dan zichzelf fixen. Dus degene die Jezus Christus vermoord hadden, is geen Christus een letterlijke mens. Natuurlijk was er dit was niet alleen maar één Christus. Er waren vele andere Christusfiguren die rondliepen. Maar de ene Christus die ze hier verwijzen, die was ook niet dood gegaan trouwens. Die was nooit dood gegaan. Ja? En, maar dat is een ander verhaal, want ik ben niet eens geïnteresseerd in die gast. Maar wat ik dan geïnteresseerd ben, is dan de alchemische verhalen, dus de verhalen die je dan leert om zelf Christus te worden. Dat is een wetenschap, niet een geloof. En dat bestond jaren, duizenden jaren voor het figuur van Christus, die in dit boek die genaamd Bijbel is, wordt besproken. Christenen kunnen het allemaal zeggen van ja, het is niet zo, dit is allemaal zo uniek en allemaal bullshit. Nou, wat doen we met die fucking
mensen die voor de Christus is gekomen 2000 jaar geleden. Volgens jullie eigen geloof, de aarde bestaat 6000 jaar, waarvan alleen maar 2000 of 8000. En alleen maar 2000 jaar ervan, ja, of volgens mij was het 10.000. Ja, zo zie je, hè? Er zijn verschillende theorieën ook daarover. Maar als we dan de 6 dagen allegorie moeten nemen van de creatie en dan vervolgens gebruiken we dezelfde fucking Bijbel om te ontcijferen dat een dag 1000 jaar is. Want een of andere boek zegt in het Nieuwe Testament dat 1 dag 1000 jaar van God is. Ja, dan komen we op 6000 jaar en dan de rustperiode 7000 jaar. Dus volgens deze mensen hun eigen theorie, de aarde bestaat tussen 7 en 10.000 jaar. En waarvan 2000 jaar Christus is. Wat de fuck doen we met de rest? Als we dat allemaal aftrekken. Wat gaat er gebeuren met die mensen? Dus dat betekent dat deze gedachtegoed, die bestond daarvoor. Hoe je de mensheid tot een morele mens, want daar gaat het om. En moraliteit heeft niks te maken met ethiek. Ethiek heeft te maken met de opinie van een cultuur. Ja, dit cultuur, en een cultuur komt vanuit het woord cult. Ja, en een cult, de regering is een cult. En een cult, heb ik vorige week uitgelegd, is een groep mensen met een bepaald geloofssysteem. Geloof is het sleutelwoord hier. Ja, en die gaan met geweld met andere groepen die niet hetzelfde geloofssysteem hebben. Dat is een cult. Waarvan een cultuur eruit komt. Dus laat me niet lachen. Goedenavond, Ivanisha. Ja? Dus wie heeft de Jezus vermoord? Paulus, die ook een figuur is die geen bewijs voor is. Nota bene. Dus degene die zichzelf als Paulus heeft naar voren gebracht. Ik heb zoiets van, als je zo'n stoere gast bent, waarom kom je niet met je eigen naam, met je fucking theologie? Schuil je achter de naam Paulus. Alle petname die ik neem, uiteindelijk zet ik mijn eigen fucking naam eronder. Glenn Trump. Maar nee, niemand weet wie fucking Paulus is. Maar hij heeft wel een fucking theorie naar voren gebracht, die een virus is voor onze samenleving, waardoor mensen zeg maar passief zijn nu. Ja, je moet als een slaaf door het leven dan gaan. En wees blij in je slaven, in je kettingen. Dat is de Paulus-theologie. Die heeft Jezus vermoord. En dan vervolgens samen in cahoots met de regering. Maar ga me niet vertellen dat Paulus niet in dezelfde... Dit is ook strategisch, heeft hij dan zeg maar met de regering, zeg maar zogenaamd de regering ondersteund. Met zijn boodschap van wees blij als slaaf. Of heeft hij bewust, maar eigenlijk allebei is bewust. Maar is hij dan echt een samenwerking met de regering aangegaan? Dat wat mij dan zeg maar helemaal een gevoel heeft van een corrupte theologische lering. Dus het is niet een echte Pontius Pilatus en de rabbijnen van dat is allemaal onzin. Ze zijn wel allemaal Joden. Want zo te zien, omdat we dit soort geloofssystemen hebben, wordt het verhaal in Israël allemaal getolereerd. Omdat we verwachten, die oorlogen in Israël verwachten we, want die moet vooruit gaan voordat de tweede komst van de Christus. En dat is wat de openbaring daarover heeft. Daarom blijven ze als een fucking idioot te kijken, als een maloot. Nou, laat maar even kijken wat allemaal gaat gebeuren. Niks is nieuws onder de zon, mensen. Niks. Wat ik ga bespreken was er altijd zo, zal altijd zo zijn. Gisteren was het zo, vandaag en morgen. Dat is wat principes zijn. Allemaal mensen komen naar mij toe en met dit idiote gedachtegang dat, oh, ik bepaal mijn waarheid. Ja, good luck. Dus je opinie zou je zeggen. Zo zie je, de wereld heeft
Scheid aan je eigen waarheid. Heb je niet gemerkt? Er is een wet. Er zijn wetten die het universum beheren. Die jij geen invloed op hebt. Je hebt niet eens invloed op je eigen kloppen van je fucking hart. Van alles wat in je lichaam gebeurt. Je kan me niet vertellen dat jij de creator is van je eigen fucking waarheid. Fuck out of here, man. Dus de waarheid is absoluut. Was altijd zo, is zo en zal altijd zo zijn. En laat me je vertellen, wees blij. Want anders zou je hier niet eens zijn. En het idee van de waarheid is, nota bene, dat wij met elkaar kunnen omgaan. Als morele mensen. Maar nee, we moeten onze eigen wetten gaan maken. Onze eigen fucking wetten gaan maken, zodat we onze eigen leven naar de motherfucking moeren kunnen sturen. Alsof dat heilig is. The fuck out of here met je bullshit. Het is, ik heb mijn eigen waarheid. Ik ben zo zat om die shit zo te horen, man. Wake the fuck up. Ik heb mijn waarheid. Scheid aan je waarheid. Ik kak erop. Geen moer aan die fucking waarheid van je. Ik heb mijn eigen waarheid. En dan vervolgens oorlog. Mijn eigen waarheid. En dan vervolgens worden kinderen verkracht. Mijn eigen waarheid. Doe iets. Wees moreel, for fuck's sake. Maar nee, doe niet. Want mijn waarheid zegt dat ik eventjes lekker moet chillen. In mijn bedje. Lekker comfy. Ja, niet voor lang. Laten we maar zo door blijven gaan, zal je zien. Vandaag gaan we duiken in Apocalyps, de openbaring. Het is het laatste boek van de Bijbel. Vol met symboliek natuurlijk. En dit is het om juist, hè. Als je dan... Je kan dit niet eens letterlijk nemen eigenlijk. Het is bijna onmogelijk. Dit zou in principe al een sleutel moeten zijn om mensen te nadenken van... Maar weet je, ik heb gemerkt, het kan gewoon niet... mensen die zichzelf christenen noemen, ze houden van cherrypicking. Ja, hier is letterlijk en daar is het allegorisch. Hier is het ditjes en daar is het datjes. Jezus Christus, man. Het hele fucking boek is allegorisch. En het is verteld in een geschiedenisvorm. In een verhaalvorm die dan zeg maar de geschiedenis... En dat is waarom mensen... Het is heel slim met elkaar. Ik moet patchen af eigenlijk voor die fucking Jood die Paulus heet. Eigenlijk patchen af voor al die kabbalistische occultisten die dit Bijbel heeft geschreven. Want ze hebben generatie na generatie op deze manier aan hun kant gekregen. En het is nogmaals geen antisemitische uitspraken die ik doe. Het is gewoon overal waar ik dan, als ik zoek, ja, dan krijg ik een verhaal die door een fucking Jood is gemaakt. En dan zeg ik van, oké, maar hoe kan ik dit vertrouwen dan gewoon? Dan heb je zo'n soort Josephus, dat is een soort Joodse historicus. En die gaat tegenin in het verhaal van Manetho. Dat is een Egyptenaar die dan een ander verhaal over de Joden had in de tijden van Egypte. Ja, de Josephus die gaat er tegenin. Dan zeg ik, oké, interessant verhaal. En dan kom ik erachter dat hij een fucking Jood is. Nou, ik vertrouw het niet meer. I'm sorry. En dan heb je zo'n Paulus, die maakt dit soort verhalen. En die zegt van, ja, blijf maar slaaf. En dan moet ik dan vertrouwen in dit hele fucking boek hier. En mensen, natuurlijk zijn er waarheden erin. In de Bijbel zijn er waarheden, natuurlijk. Anders kunnen ze die shit zo niet verkopen. Dat is de voorbeeld die ik je altijd geef. Ja, McDonald's is eten. Ja, kan je een beetje... Dat zelf vind ik soms een beetje... Ja, ik weet het niet. Ik beschouw dat geen eten eigenlijk.
Zodat mensen me begrijpen. McDonald's is eten en dan vervolgens zet je erachteraan. McDonald's is gezond. Ja, succes ermee. Eet het lekker elke dag en zul je zien what the fuck met jou gaat gebeuren. En dat is een hele goede voorbeeld. Dat is het dan juist. Gebruik je eigen lichaam om te begrijpen hoe natuurwetten werken. Je hebt geen controle over jouw hartslag. Je hebt geen controle over je gezondheid zelfs. Maar oh wee, als jij dan zeg maar ongezond gaat zitten vreten, dan ga je zien wat de fuck gaat gebeuren met je lijf. Dan ga je betalen daarvoor. Dus daarom moet je dan wat? Kennis opdoen, begrijpen hoe het werkt en op de juiste manier handelen. En dat is intern zo en dat is extern ook zo. Het is allemaal niet zo moeilijk hoor. Dit is geen religieuze presentatie. Ik wil niemand tot bekering brengen. Ik wil niemand, oké, dit is mijn laatste presentatie en ik ga het nog een keer benadrukken. Ik wil niemand tot bekering hebben voor dit bullshit van Paulus. Oké? Dit theologie van Paulus. Dit is niet, alsjeblieft zeg, voor de mensen die denken dat ik dan zeg maar een of andere pastoor ben of what the fuck. Ik ben de tegenovergestelde daarvan. Ik onthul de bullshit zodat je ver vanaf blijft. Dit is nog geen poging voor een moderne christelijke secte of denominatie. En andere sectes te demoniseren ten gunste van een ander. Dat is niet wat ik wil doen hier. Het is geen presentatie van atheïsme. Ja? Het is ook geen presentatie van agnosticisme. Dus ik weet dat veel mensen die zullen zich beledigd voelen. Het zij zo. Maar als jij gewoon een beetje bij presentatiestijl moet je niet tegenhouden om goede informatie in je te nemen, mensen. Ja, doe maar lol. Geen excuses meer. Dat is onzin. De tijdlijn. De hele Bijbel wordt geschreven in deze 5 koninkrijken. Wat ik eigenlijk zelf... het zijn 5, waarvan de laatste in 2 gesplitst is. Dus ik noem Rome 1 en Rome 2. Ja? Rome 2 is waar we nu in zitten. En waarom Rome 1? Want Rome 1, dat was een imperium toen. En toen is hij gesplitst. En dan is er een oostelijk gedeelte van Rome en een westerse gedeelte van Rome. Waarvan Nederland deel is van de westerse gedeelte. Heb ik het allemaal uitgelegd in mijn 11 vorige podcast. In podcast aflevering 2, om precies te zijn, heb ik zelfs hoe we onze Bijbel hebben gekregen, helemaal uitgelegd vanuit de splitsing van Rome. Ja? Om naar Rome 2 te komen. Dus dat is eigenlijk waar we zijn gebleven. In Rome 2. En dit is dan zeg maar de tijdlijn. We hebben de schepping besproken. Dit is de tijdlijn in grotendeels. Ja? Dus als je zegt van ja, ik ga de gedetailleerde tijdlijn niet bestuderen, kan je in grote lijnen kan je het op deze manier ook wel doen. Ja, wat ik heb gedaan natuurlijk voor degenen die hier voor het eerst zijn, ik heb de tijdlijn als leidraad genomen. De onderwerpen bepaald op basis van de algemene grote lijn en dan inzoomen. Ja, dus we hebben de schepping besproken. Dus de eerste bolletje of de eerste cirkel tot de aartsvader. En dan gingen we de tijdperk van de aartsvader besproken. Abraham, Isaac en Jacob. Die dan zeg maar gewoon staten van bewustzijn zijn. Ze bestonden niet. Er is geen bewijs dat ze überhaupt bestonden. Toen hebben we de Exodus besproken. Dat is ook niet plaatsgevonden. Er is geen spoor. Niet eens 1 pan of een potje in de woestijn. Mensen zijn 40 jaar door de woestijn rondgeslingerd. Niet eens 1 pot of een pan. Jezus man. Niks. Niet eens een begraafplek. Niet eens botjes. Niks. En het is tijd dat wij gewoon nu wel een beetje ogen gaan openen. Waar wacht je op? Totdat er een bewijs is? Mensen zijn al daar gaan graven hoor.
Hoe lang moet je nog mee wachten? Nog 2000 jaar? En dan hebben we dan zeg maar de verovering en de vestiging. Verovering is diefstal. Ze gingen dan zeg maar Knaan veroveren. Omdat Yahweh het zegt. Het is allemaal onzin. Mag niet. En klaar. Zo zie je, het was politiek gedreven. Want je gaat stelen. En vervolgens maak je propaganda. Want vroeger hadden ze geen social media. En dan schrijf je een boek met propaganda over dan zeg maar de David en Salomo als grote koningen. En dat het allemaal zo geweldig was. Ja. Dat is wat ze doen. En propaganda spreiden, zodat mensen zeg maar het allemaal omarmt. Het allemaal accepteren. Tot de dag van vandaag accepteren we die bullshit. Tot de dag van vandaag. En ik zeg ook niet dat wij partij moeten nemen van Palestina, ook niet hoor. Of partij moeten nemen voor de tegenovergestelde van de Israëlieten. Wat wij moeten gaan doen nu is waarheid. Volgen. En niet zeggen van, oh, we zijn pro-Palestina. Who gives a fuck? Want wat gaat gebeuren met Palestina is dat een regering gaat overnemen en ze zijn wel slaven. Dus dat is niet de bedoeling. De bedoeling is dat wij soeverein zijn. Vrij. En moreel. Er is niks aan. Niks anders. Geen structuren van slavernij meer aannemen. Sowieso, als je die dingen weg zijn, dan hebben we geen oorlogen meer. En als iedereen moreel is natuurlijk. En dat is een taak van elk moreel persoon die nu zichzelf moreel vindt, is de taak om andere mensen te leren moreel te zijn. En kinderen leren moreel te zijn. Wat dacht je daarvan? Daarom zeg ik altijd, laat de fucking politie omgeschoold worden in morele agenten, zoals ik ze noem. In plaats van mensen lastigvallen. Met een bullshit. Je bent mij niet tot dienst hoor. Om mij tot slaaf te maken. Ik ben vrij. Zolang er niemand lastigvalt en niet alleen maar lastigvallen, maar immorele daden doet en dat soort dingen. Je hebt niks te weten, je hebt niks te zoeken, je hebt niks te vertellen, je hebt niks te zeggen. Oh, je smoel dit. En zelfs als mensen immoreel zijn, hebben nog steeds niks te zeggen. De universum die gaat ervoor zorgen. Niet jij. Moeder gaat ervoor zorgen. Moeder, natuur, de vader, die gaat ervoor zorgen. En als je niet wil luisteren, een moreel persoon gaat ervoor zorgen. Ik ga je vertellen, ik garandeer je. Ik garandeer je. Als mensen moreel zijn, dan weten ze wanneer ze dan zeg maar, laten we het even heel bruut en heel duidelijk bespreken met mensen. Ja, en dit is waar ik dan de Amerikaanse systeem niet zo slecht vind. Het is niet zo slecht. Want tenminste heb je een enige partij die immoreel is met wapens. Maar ze zijn immoreel als de fuck. En dan heb je een andere partij die niet immoreel is, dus die moreel is en ze kunnen zich niet verdedigen. Waarom denk je? Je gaat een moreel persoon vinden die je kogels gewoon helemaal gewoon. Je krijgt gaten in je lichaam, man. Als mensen moreel zijn, is het geen probleem. Maar er moet een balans komen op een gegeven moment. Dit moet stoppen. Veroveren al zijnde een goddelijke. Ja, het is van God gekomen, Glenn. Ik ben rondgelopen in de woestijn. Als een pinguïn, 40 jaar lang. En nu mag ik hier gaan vestigen. En het is van mij nu. Niks is van jou.
Je kan niet eens je eigen kwakje inhouden. Het is mijn mening en ik ben nu koning. Pakaren hier, man. Toen heb ik besproken over de Verenigde Koninkrijk. Salomo en ook archetypen. De hele figuur van Salomo en David zijn archetypen, mensen. Het zijn geen echte koningen geweest. En zelfs Israël, Finkelstein is een Israëliet die in de Universiteit van Tel Aviv heeft gewerkt. Zelfs hij kwam naar voren en zeggen van, we hebben archeologisch geen bewijs van deze koninkrijken. Hoeveel bewijzen moeten we hebben? Ik heb alle boeken besproken en in alle boeken heb ik bewijs gezocht. En geen van die boeken kan mij gewoon deze mensen die zogenaamd in de Bijbel wordt besproken, niks. Natuurlijk krijgen we informatie over Babylon. Babylon is nog steeds daar, hoor. We hebben informatie over Egypte. Egypte is nog steeds daar, hoor. En Mede-Persen en Grieken. Ik ben zelf naar Efezië gegaan in Turkije. Zo rondlopen in die stad. Dus die plekken bestonden wel. Maar die verhalen, hoe kunnen we dat meten? Dat kan je niet eens meten. En als ik eerlijk mag zijn, als ik dan de brieven van Paulus gaat lezen, dan kan ik alleen maar zeggen dat die theologie van Paulus bullshit is. Niks van, ja, er was een echte Jezus die rondliep en die ging dood en we gingen naar zijn graf toe. Allemaal onzin. Mensen, deze verhalen zijn astrotheologie. En dat betekent, astro betekent ster, ja, astro, ster. Theos, God. Logos, woord. Dus het woord van God in de sterren. Pratend over zodiac. Wat Job naar verwijst. Dat heel veel christenen niet eens fucking weten. Oh, het is allemaal satanisch. Ja, wat de fuck doet hij dan in Job dan? Alleen, ze kennen natuurlijk de Hebreeuwse zo ongeschoold gewoon. De Hebreeuwse term daarvoor is Mazarat. En dat staat gewoon in die fucking Bijbel. Ze hebben het niet vertaald. Ze hebben het eigenlijk transliterate. Dat is dan zeg maar het woord zoals het klinkt in het Hebreeuws, hebben ze opgeschreven in de Bijbel. Waardoor heel veel mensen niet begrijpen wat de fuck het is. Maar dat is de zodiac. Dan hebben we dan over de verdeling van het koninkrijk. Dan hebben we gehad over de Babylonische ballingschap. Met de boeken van Daniel en zo. En de terugkeer van de tweede tempel. Heel belangrijk. Want in de openbaring is dan de derde tempel het hele ding die nog moet komen. Die nog moet komen. Dan hebben we over de Hellenistische tijdperk. Waar de Jodendom en in principe de Rabbijnse Joden het eigenlijk apocryf vinden. Iedereen die geen katholiek is, die noemen die boeken apocryfe boeken. Ja? Zijn niet deel van de kanon. Dus ze zijn in principe hulpbronnen, kan je zeggen. Ja? En katholieken noemen dat de Deuteronomica. Ik heb het in het Engels. Deuteronomische kanon. Ja? Dus dat betekent eigenlijk als ik me niet vergis, betekent de tweede kanon. Ja? Dus Deuteronomieke. Ik heb altijd problemen om die fucking. Ik weet niet wie deze woorden bedenken zijn. Het is serieus, jongens. Sorry. Ja? En maak het moeilijk voor niks, jongen. Leven is niet zo moeilijk, mensen. We maken het moeilijk. Waardoor iedereen, zeg maar, bang wordt om achter kennis te gaan. Maken ze al deze dingen moeilijk en moeilijke woorden gebruiken. Allemaal onzin, man. Dat heb ik wel geleerd in Nederland met al die mooie woorden en die mooie dingen die ze allemaal zeggen en al die andere onzin. En dan klagen als je een D en een T zeg maar verkeerd zegt
of een het en een de woord verkeerd zegt. We moeten wel even goed Nederlands spreken, zeg. Ja, probeer maar goed Engels te spreken, papiamento, Spaans, ja, Hebreeuws, Grieks, Latijns. Ja? Kop dicht, man. Ik ben blij dat ik die dingen in het Nederlands zet voor jullie. Dit is echt kennis, hoor. Dit is de bullshit die je krijgt. Ik heb in het Nederlands, hè, de literatuur is gewoon schiet gewoon tekort aan dit soort kennis. Vreselijk gewoon. Mensen zijn gewoon dom. Niemand durft tegen de regering iets te zeggen natuurlijk. Mietjes. En ik wil niet dat je nou op Facebook zit, achter je computer eventjes een commentaar zet. Oh, nee. Ga onderzoeken. Maak programma's om mensen bewust te maken. Structureer je kennis. Zodat andere mensen ook van kunnen genieten. Gives a fuck about een commentaar die je eventjes hebt gezet. Who gives a fuck? Als je mijn Nederlands zo belabberd vindt of whatever the fuck. Nou, ik stel voor, blauwe ogen, blond haren, ga deze dingen maken dan. En leid je volk tot vrijheid. In plaats van dat die fokkers daar gewoon als een fucking slaaf te laten werken elke dag. En net als Paulus zegt, oh je moet even buigen. Buigen voor de koning, hè? Buigen voor de koning. En oranje boven, Glenn, oranje boven. The fuck out of here, man. Go oranje boven. Oranje my ass. Alles hebben ze gestolen. Sinds wanneer gaan we stelen verheerlijken? Het kwaad gaan we niet verheerlijken. En buigen voor. Je hebt mijn pikzuig gedaan, die koning. What the fuck? Ik ben vrij. En een soeverein. Als mens. En ik stel voor dat iedereen dat is. Ik ga niet buigen voor andere mensen. What the fuck? En toen kwam met de Romeinse periode waar we vorige week hebben over gehad. En dan vervolgens de vroegere, 2 weken geleden hebben we over gehad. En de vroegere kerk. Nou, wat wij vandaag gaan afronden. Dit is mensen ik heb voor jullie de tijdlijn helemaal uitgespitst. Dit is 10 sheets. Ik ga niet er doorheen. Ik ga het niet doen. Maar ik heb het vanaf, dus de grote tijdlijn die ik net heb besproken, heb ik hem helemaal uitgespitst, helemaal gedetailleerd hier. Als je dit leert, dan heb je de hele fucking Bijbel door. Dan heb je alle belangrijke events. En dan kan je gewoon meepraten met die christenen. Maar dat is het hem juist. Mensen die hebben deze kennis niet om met die christenen te praten gewoon. Ja, gaan we even de sheets groter maken. Even weg, een momentje. De sheets groter maken. Ja, dankjewel. Ja. Ja, dit is van Adam en Eva. Gaan we helemaal door zo. Met alle verhalen. Van al die grote tijdlijn heb ik het allemaal hier gezet. Je kan het downloaden voor jezelf. Je kan het gewoon. Ik heb het elke week, zeg maar 11 weken, heb ik het helemaal gedetailleerd besproken. Stuk voor stuk. Maar nu heb ik het allemaal bij elkaar gebracht tot één geheel. Dat is het werk van mij. Voor jullie. Als liefde. En dan kan je gewoon praten met christenen. Ja, je hoeft niet te schamen meer. Je kan ze gewoon uitlachen. En zeggen, we gaan naar Glenn's podcast kijken. Dan kan je tenminste een beetje slimmer worden. Lul. Dit is dan zeg maar, zo gaat het verder. Ik ga niet er veel over hebben hoor. We gaan er doorheen. Ik heb het met icoontjes gedaan. Dit is een stukje van verovering. Dit is Joshua daar. Dit is dan zeg maar een stukje van Simpson. Ja, met Ruth en Naomi. En de ark en Saul en David. De periode van de koningen.
waar de boeken van koningen erover hebben. En natuurlijk praat je over Salomo, de rijkdommen, splitsing van de koninkrijk, de profeten Elia en Elisa. Hier hebben we, zeg maar, niet vergeten, Tobit is alleen maar in de boeken van, hoe noem je dat? In de boeken van de katholieken. En Judith ook. Eigenlijk Judith is een fictieve boek. Dus, en dit soort dingen, oké, maar goed, dat ga ik niet eens. In ieder geval, Judith die behoort niet in de protestantse Bijbel. En Tobit ook niet. Ja? En trouwens, een aantal verhalen van Daniel ook niet. Dus er zijn een aantal teksten van Daniel, van het boek van Daniel bijvoorbeeld, die alleen maar in de katholieke Bijbel zitten. En niet in de Tanakh en ook niet in de protestantse Bijbel. De protestantse Bijbel volgt de Tanakh eigenlijk. Zoveel mogelijk. Want ze hebben de structuren wel aangepast. Dat heb ik gehad in aflevering 2. Ja. Dus, en dit is dan, wat ik hier heb gedaan is vrijwel uniek. Ik heb de Bijbelse tijdlijn verweven met de geschiedenis van Nederland. Ja, nergens krijgen dit. Ja, zodat de Nederlanders kunnen zien hoe de Bijbel, zeg maar, verweven staat met de geschiedenis van Nederland zelf. Ja, en nogmaals, de geschiedenis is iets dat vrijwel, zeg maar, bekend is. Ja, laten we even dat daar houden. Want sommige dingen heb ik ook vraagtekens, maar goed. Maar op basis van de tijdperken en dat soort dingen kan je dan redelijk accuraat, zeg maar, de events die zoals ze in de Bijbel worden geschreven, plaatsen op de geschiedenis van de... ja, dankjewel Ivanisha. Plaatsen in de geschiedenis van de Bijbel. Ja? Dus de Bijbel zelf is de witte stukjes en de Bijbel. En je kan zeggen de oranje is dan, behalve 1 en 2 Maccabeeën. Maar 1 en 2 Maccabeeën is een Griekse periode. Die hebben ze, de plekken, een aantal plekken hebben ze dan gewonnen. Dus ik beschouw dat eigenlijk een beetje meer als geschiedenis dan als... En die niet in de protestantse Bijbel naar voren komt. Ja? Dus, maar goed. In ieder geval die oranje-gelige, dat is dan de geschiedenis van Nederland. Ja? Dit is hoe het allemaal tot de splitsing van Rome. En uiteindelijk, want dit praat de Bijbel niet over. Ja? En de witte gedeelten zijn weer de Bijbel. Tot de vroege kerk. En aan de gele hier ook, kan je zien, is dan zeg maar de geschiedenis van Nederland. Ja? Allemaal geschiedenis hier. Maar wat ik in de aflevering 2 heb vermeld, en ik ga het hier ook mee afsluiten, is dat we zitten in een soort loop. Ja? Want het is, Rome was eerst een koninkrijk, is overgegaan naar een republiek. Ja? En vervolgens overgegaan weer naar een dictatorschap. En dan nu weer gesplitst in Oost en West. En in het westen heb je al deze koninkrijken. En in het oosten heb je al die zogenaamde democratische landen, die uiteindelijk ook een soort dictatorschap zijn. Dus niks is veranderd. En hier zitten we, daar, helemaal beneden daar, heden, van 1815 tot nu, Koninkrijk der Nederland, ja, die is opgericht. Ja, dat is dan onze huidige vrije land en eiland. Zogenaamd. Onze huidige vrije land en eiland. Zogenaamd. Mensen denken dat we deze structuren nodig hebben om te leven, man. Ik ben niet vies van om vrij te zijn, hoor. Ik bedoel, als jij deze structuren niet hebt, dan heb je ook paspoorten. Heel veel mensen zijn bang om hun paspoort kwijt te raken. Als je die structuren niet hebt, denk gewoon na. Als je die structuren niet hebt, heb je die fucking paspoorten niet nodig. Ja? Zo simpel is dat. Dus je gaat toch je ziel toch niet verkopen aan een fucking slavenmeester voor een papier? Voor Curaçaoenaars en voor de
eilandbewoners, allemaal zijn bang om voor een paspoort. Voor een papiertje. Als je een beetje je wetten gaat leren, wat ik ook heb gedaan, dan begrijp je, want ik kijk naar die dingen, hè. Dan begrijp je ook wel dat je niet stateloos mag zijn. Ze willen je, kost wat het kost, als slaaf hebben. Dus als Nederland jou gewoon je paspoort niet wil geven, dan kan je ergens anders een fucking paspoort halen. Dat is allemaal niet zo moeilijk, hoor. Ze willen je paspoort niet eens weggeven, want als ze je paspoort weghaalt van je, dan kunnen ze je niet controleren, lul. Daarom ben ik niet bang. Ze willen heel graag weten waar ik zit. Ze willen heel graag weten wat ik doe. Ze kunnen je dan zeg maar in de gaten houden, alsof ze een fucking recht hebben op. Wat de fuck doe je denken, dat ik niet weet? Ze willen je in de gaten houden, Glenn. Hoe moet je in de gaten houden? Voor wat? Wat de fuck ga ik doen? Ik ben een moreel persoon, je kan niet aan me komen. Kom aan me, dan ga je zien wat de fuck gaat gebeuren met je. Je komt met je fucking tanks en je fucking vliegtuigen en je fucking poef, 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 als een kleine fucking kind. Lul. Daarom zeg ik ook gewoon in mijn show, fuck de koning, fuck de regering, fuck de religie, fuck Paulus, fuck iedereen. Die dit soort structuren, zeg maar, aanbidden en wil blijven houden. Er is niks aan. Wij zijn degene die hun macht geven, niet andersom. Dus hou je smoel dicht, regering. En hou je smoel dicht, pastoor. Want je weet geen moer. Je hebt die boek niet eens geschreven. Het zijn occultisten zoals ik die die boek heeft geschreven. Mystici, mysticus. Die mensen hebben die fucking boeken geschreven. Ongelooflijk, man. En dan komen de mensen, de nageslachten van de mensen die de boeken hebben geschreven, vertellen van dit is bullshit. En dan zeg je, nee hoor, het is van God. Ja. Good luck with this shit. Je verdient dat gewoon eigenlijk. Om slaaf te zijn. Ga maar lekker in je hoekje huilen als een fucking slachtoffer. Het probleem dat ik hiermee heb is dat jullie, zeg maar, de kinderen die niet eens geboren zijn, altijd slaaf hebben gemaakt. Echt, jongen. Dit zijn de 3 verbonden die zogenaamd Israël en David en Abraham. Abraham is een persoon die niet eens bestond. Die niet eens bestond. Dit is dan in de Bijbel de afspraken die Yahweh heeft gemaakt met deze mensen. Ja, ik ga jou heel veel kinderen geven. En ja hoor, ik heb verbond met Israël. Ja, ik ga zorgen dat Israël, je moet naar me luisteren. En dan geef ik jou de hele wereld als jouw slaaf. Goedenavond. Goedenavond, Blanca. En dan de Davidsverbond. Ja, ga je de Messia die komt vanuit jouw zaad. Belachelijk, man. Belachelijk gewoon. En wat blijft de rest van de wereld? Dus de creator van het universum. En letterlijk heb ik iemand gevraagd, een christen gevraagd, dit verhaal. Oké, zo. Deze uitverkorene volk. Ja. God heeft dit waarom heeft God deze mensen gekozen dan? En weet je wat de antwoord is? Omdat hij God is. Hij kan het kiezen. Nee. Omdat ze zichzelf hebben tot uitverkorenen uitgeroepen. En dat ze zichzelf, jullie zijn aan het manipuleren. Omdat ze zichzelf denken dat ze beter zijn dan andere mensen. Niks God. De creator is niet partijdig. Maar het hele Bijbelverhaal wordt eigenlijk gedreven door deze 3 dingen. De hele verhaal. Van begin tot het einde.
Laat me even heel snel gaan over het boek van Openbaring zelf. Het boek van Openbaring, het heet in het Grieks Apocalyps. En Apocalyps is eigenlijk enkelvoud. Want ik weet dat sommige Bijbel die vertalen dit als openbaringen, als meervoud. Of in het Engels Revelations, als meervoud. Maar het is een openbaring. Het is enkelvoud. En dat betekent ook, het is één ding die geopenbaard wordt. Dat verwijst al daarnaar dat het gaat over één onderwerp die openbaard wordt. Het is niet verschillende dingen die openbaard worden. Alles heeft met elkaar te maken. Daar begint het probleem al. Mensen begrijpen deze shit zo niet. Het zit vol met visioenen van de figuur Johannes die zogenaamd dit heeft geschreven. En ik moet wel eerlijk zeggen, de plekken die Johannes beschrijft in het boek van Openbaring, die zijn gevonden. Ze geven context tenminste. Want ze bestonden. Althans grotendeels. Ja? Ze zitten vol met symboliek ook. Like, oh my god. Ja? En profetieën en weet ik veel allemaal. Van de einde der tijden. En een zogenaamd Gods ultieme overwinning over het kwaad. Ja? So even zo zeggen, de kern. Sorry. Even een beetje water drinken, mensen. Oké. De kernboodschap is dat God, eigenlijk de Gods plan voor de wereld. Dat van crisis naar herstel, strijd tussen goed en kwaad. En eigenlijk, hij geeft een soort van hoopvolle toekomst voor de gelovigen. Ja? De ultieme leugen gewoon. De ultieme leugen gewoon. Maar desalniettemin zijn natuurlijk dingen die waar zijn en die we kunnen gebruiken om te leren. Dat is het probleem. Het hele fucking probleem met deze Bijbel is dat mensen gewoon te passief blijven op de dingen die dan zogenaamd moeten gebeuren, zodat de tweede komst van Christus gebeuren kan. Dat is het probleem. Ik ga het zo direct bespreken. Dus het begint eigenlijk met de 7 brieven aan de gemeentes. Dus met de 7 kerken. Ja. En het heeft te maken met, zeg maar, de boodschap aan die kerken is eigenlijk aanmoediging en waarschuwing en belofte voor trouwe gelovigen. Ja. Maar eigenlijk elke kerk vertegenwoordigt in principe kerkperiodes in de geschiedenis. Als je dat letterlijk neemt. Ja? Daarna praten ze dan over de troon van God. Die heel erg lijkt op de tarotkaart de wereld. Ja? Als je dan de tarotkaart de wereld hebt met de 4 wezens. Ja? Maar goed, ze praten over dat God op zijn troon zit met de 24 oudsten. De elders, de oudsten. En dan Jezus op zijn schoot, kan je zeggen. En dat Jezus de enige is die het boek met 7 zegels kan openmaken. Zo begint het in principe. En dan praat je over richting Openbaringen 4 en zo. Dus het begint met de 7 kerken, uitleggen ervan. We gaan zo direct de esoterische aspect ervan bespreken. En dan gaat hij over naar de troon van God. Met de vraag, want God in principe die vraagt, wie kan de boek des levens, kan je zeggen, openen. Of de 7 zegels openen. Ja, want zogenaamd is er de 7 zegels. Ja. En nogmaals, al deze nummers, 7, 12, 3. Weet je, die nummers, die komen overal in de Bijbel voor. Die hebben in principe dezelfde betekenissen. Ja. Heeft niks, en nu heb je 12, 24 is 2 keer 12. Of is 24 is 2 keer 12. Ja, dus die numerieken die ze gebruiken, die komen telkens weer naar voren. In elke aspect, ook van openbaring. Ja, dan praat hij dan specifiek over de 7 zegels, de bazuinen en de schalen, die de engelen dan zeg maar gaat uitstorten. De zegels, de eerste 4 zegels heeft het over de 4 ruiters. Ja, hetzelfde als de ridders het is 4 ruiters. In de kleine arcana heb je ook 4 ruiters. De ridders. Ja. Dus
Maar die vertegenwoordigt 4 aspecten van de psyche uiteindelijk, zelfs als in tarot. Ja. De bazuinen, zeg maar, is een soort trompet. Elke keer als de engel de trompet. Dit zelf zit ook in de kaart van judgment, oordeel. De kaart in de tarot van oordeel heb je een engel die een trompet blaast. Tot wakker worden. Dezelfde betekenis. Dat betekent dat je dan wakker geschud wordt door calamiteiten, etc. Dus als je kwaad te veel laat vieren, zeg maar, zijn gang laat gaan, mensen die worden dan op die manier wakker geschud. Dus het is een vorm van wakker worden. Maar het hoeft niet. Daarom krijg je natuurrampen en al die bullshit. Het wordt alleen maar erger, hoor. En dan het schalen, dat is dan zeg maar de oordeel, kan je zeggen, van God over mensen die niet willen veranderen. Die gaan helemaal huilen. Dan daarna praat hij dan over de beest en de valse profeet. De valse profeet, het beest is natuurlijk de antichrist, de antichrist, de antichristus. Ja. Maar in principe, het beest is de antichrist en de valse profeet is ook de antichristus. Ja. Zeg maar, de beest is dan het systeem, er wordt dan een beetje, vele christenen die interpreteren dit als het systeem van de wereld, die voortvloeit uit Babylon, volgens vele christelijke theologen. Ja, en dan praten ze ook over de teken 666, die helemaal verkeerd geïnterpreteerd wordt, voor fuck's sake. Ga ik vertellen vandaag wat het nummer eigenlijk daadwerkelijk betekent. En natuurlijk de leider, die komen zal, die ook de antichristus is, maar die gaat de mensen dan misleiden. En zogenaamd vrede gaat brengen in Israël. Ja? Want dat is in principe de hele koek en ei. En dan gaat die iedereen misleiden. Dat is het hem juist. Voor mij is dit gewoon een heel duidelijke agenda voor die mensen, hoor. Mensen, Glenn, kijk dan, het wordt dan toch waar. Het wordt dan toch waar. Ja, als ik ook schrijf in een boek, dit ga ik doen morgen. What the fuck ga ik doen? Dit ga ik doen morgen. Het is geen profetie. Ik heb je mijn plan verteld. En dan zie jij als profetie, ja, maar de Bijbel is in duizenden jaren uitgekomen. Ja, want nummer 1, deze families die bestaan al duizenden jaren. En kennis van de occulte kennis, die wordt ook van generatie tot generatie overgebracht. En als je begrijpt waarover het gaat, deze kennis is tijdloos. Dus daarom kan iemand anders een boek schrijven met dezelfde fucking boodschap. Ja? En ik kan verwijzen naar een andere boek die eerder is geschreven met dezelfde fucking boodschap. Dat is allemaal niet zo moeilijk, hoor, mensen. Als een occultist en een mysticus kan ik je vertellen, ik heb een boek geschreven die helemaal verwijst naar de tijden van Egypte. Mag dat ik dan aan profiteren ben? Profetie aan het vertellen ben? Ik weet nu al, en het is geen profetie, het is een kennis van natuurwetten. Ik weet nu al dat als wij immorele mensen op aarde hebben, dat wij gewoon troep hebben als bevolking. Dat is allemaal niet zo moeilijk, hoor. Dus ik kan een boek schrijven die zeggen van, als wij gewoon wat we dan noemen de goddelozen, de mensen die niet willen veranderen en moreel willen worden, dat dit hun oordeel zijn. Dat hun, zeg maar, wat ze zaaien, zullen ze dan oosten. Dat is natuurwet. Het heeft niks te maken met fucking profetie. Het is begrijpen hoe het universum werkt. Dan praat hij over de val van Babylon. Het is symbolisch voor de wereld. De regeringen van de wereld, politiek, economisch en religieus. En dan spreekt hij een beetje over de ondergang van Babylon. Dan praten ze over de wederkomst van Christus. En dan de nieuwe hemel en aarde.
Nadat Christus zal komen als koning der koningen. Dat Armageddon zal plaatsvinden. En dan komt er een 1000-jarige, zeg maar, herschappij van de Christus. En dan na die 1000 jaar worden dan, zeg maar, mensen weer beproefd. Om te kijken als ze daadwerkelijk van Yahweh houden. En dan vervolgens worden ze dan komt er uiteindelijk de nieuwe hemel en nieuwe aarde. Waar we lang en gelukkig zullen leven. Ja? Deels begrijp ik waar de boodschap is, want het is het hem juist, hè? De corruptie zit gewoon ertussen. Maar de boodschap is duidelijk. Voor mij in ieder geval. En ik heb alle corruptie eruit gefilterd. Maar dat komt omdat de leringen gewoon stabiel zijn. En die komen uit Egypte. En dan voor Egypte was deze kennis ook. Voordat ik dan start, wil ik eventjes heel snel bespreken over de voorwaarden. Want dit is echt heel belangrijk. Want we kunnen wel de Bijbel bespreken en de hele dingen gaan we zo direct doen ook. De esoterische kant, de occulte kant van de Bijbel daadwerkelijk. De occulte kant van Openbaring gaan we bespreken. Maar ik wil eerst de voorwaarden van de terugkomst van de Christus uitleggen. En als jij goed begrijpt dat dit soort dingen door de christenen verwacht worden, dan begrijp je waarom ze dan zo passief zijn. Ja, want deze dingen moeten eerst gebeuren en dan worden ze dan door de harpazo, dat is dan zeg maar een soort van opname, die voor zorgt dat hun veilig zijn voor de grote verdrukking. Dus, en ik weet niet wat de fuck ze nu noemen. Als dit geen verdrukking is, dan weet ik het niet hoor. Maar er is een verdrukking die volgens hun die komen zal. Ja? En die verdrukking die komt nadat de antichristus, zeg maar, zichzelf heeft geopenbaard. Want die moet eerst komen. Dus dat is een van de dingen. Dus de eerste wat moet gebeuren is, waar ze op wachten, is de harpazo. Ja, dat betekent dat je dan plotselinge bovennatuurlijke verwijdering van ware gelovigen, die worden dan zeg maar opgenomen vanuit de aarde naar de hemel toe. Deze shit lijkt heel erg op UFO's. Bullshit. En dan, volgens vele predikers, dit gebeurt voor de grote onderdrukking. Ik ga uitleggen zo direct, de tribulatie noemen ze dat. De grote verdrukking. Daar hebben ze een speciale naam voor, de tribulatie. De openbaring in het algemeen is een tak van eschatologie. Dat betekent, eschatologie betekent de kennis van de einde der tijden. Dat is een tak van theologie eigenlijk. Ja, en net als je dan een tak hebt van hermeneutics. Hermeneutics is een tak die dan praat over hoe je de Bijbel moet gaan interpreteren. Ja, en ik vind het best wel grappig, want hermeneutics verwijst naar Hermes Trismegistus, die in Egypte Tot wordt genoemd. En dan die christenen die al deze leringen aan de kant zetten, hebben ze nog steeds Hermes Trismegistus nodig om hun eigen bullshit te begrijpen. Die zogenaamd Satan is. Oeh. Hoe tegenstrijdig kan je zijn gewoon in je fucking geloof? Maar in ieder geval, de gebeurtenissen van harpazo, die moeten gebeuren voor de grote onderdrukking. Dat is dan ze noemen dat de pre-tribulatie gelovigen. Die geloven dat ze dan, voordat de grote verdrukking begint, dat de christenen helemaal naar boven. Daarom zijn ze ook pas. Dat is een van de redenen dat ze passief zijn. Want ze geloven in deze bullshit. Dat Jezus hun in de hemel zal tegenkomen. Hoe ridicuul klinkt dat gewoon? Dat je gaat vliegen zonder vleugels op een wonderbaarlijke manier helemaal naar boven toe. Je bent gewoon niet goed bij je hoofd gewoon. En eigenlijk de gedachtegoed
van deze mensen heeft te maken met wat de discipelen gevraagd hadden in de evangelie, toen Jezus opgestond is en toen vroeg ze tegen Jezus, wanneer zal je nog een keer komen? En Jezus heeft beantwoord, eigenlijk Jezus heeft verwezen naar Daniel, de 70 weken van Daniel die we ook hebben besproken. Daarom heb ik het besproken, want dit is belangrijk voor nu. En blijkbaar is de 69 weken voorbij gegaan. Ze zijn 70 weken van Daniel, maar ze zijn jaarweken. Ja, 1 week is eigenlijk 7 jaar. Ja, en de Bijbel die legt deze dingen uit. Dus daarom kan ik jullie dat vertellen. Dus de Bijbel zelf vertelt het, daarom is dat zo. Dus het is dan 7 keer 70 is 490 jaren. En de 69 weken zijn al voorbij. Dat is dan de hele Bijbel daarvoor. En de laatste week, de 7 jaar, die moet nog gebeuren. Dus dat betekent, die moet nog starten ergens. Ja, die is nog niet gestart, of sommige geloven zeggen dat het al gestart is. Ja, en het idee is dat de harpazo, die gebeurt voordat de grote verdrukking plaatsvindt. Dus dat betekent ook dat de antichristus die komt, dat is een idee, de antichristus komt, die vestigt vrede in Israël. En die vrede zal 3,5 jaar duren. Dat zijn door een aantal verwijzingen dat ga ik zo direct vertellen. Maar 3,5 week gaat, zeg maar 3,5 week of 3,5 jaar, die gaat dan voorbij. Komt het antichristus, de antichristus komt 3,5 week van vrede. En dan gaat de antichristus zijn ware aard laten zien. En dan krijg je dan de 3,5 week verdrukking. En dat in die grote verdrukking, dan moeten ze dan de nummer 666 voor een voorhoofd en een hand plaatsen, al die dingen. Ja, dus, maar het is eigenlijk te vinden in, laat me even denken, ik heb hier in Matthäus 24:15. Ja, en Daniel 9:27, die heb ik opgeschreven hoor, want die ga ik niet uit mijn hoofd leren. Ja, en Matthäus 24:21. En de 3,5 jaar heeft te maken met een gezegde in Openbaring 12:14 en in Daniel 7:25. Die praat over een tijd, tijden en een halve tijd. Dat zit letterlijk in de tekst. Een tijd, tijden en een halve tijd. En in Openbaring 11:2, 13:5 praat over 42 maanden. Dat komt overeen met de 3,5 jaar. En in Openbaring 11:3, 12 en 6 praten ze over 1260 dagen. Ja? Daar heeft het te maken. En als ik deze bullshit moet geloven, dan zou ik deze positie nemen. Maar natuurlijk is het niet. Want als je dan... maar goed, in ieder geval, dat zijn de bronnen waardoor die 3,5 jaar... Dan komt er een pauze en dan komt er weer 3,5 jaar. Ja? En dus, de antichristus moet zich eerst openbaren. Dat is nog niet gebeurd. Ja, daarom zijn ze aan het chillen. Even duimen. Er is niks aan de hand, mensen. Er is niks aan de hand, want de antichristus is er nog niet. Die komt in de 70ste week van Daniel. Er moet nog herbouw van de derde tempel, die nu al plaats is gevonden, die nu eigenlijk aan het gebeuren is. Ja, als jij dan zeg maar, er zijn verschillende verwijzingen dat ze dan die artifacts, de dingen die in de tempel geplaatst moeten worden, Israël is gewoon mee bezig. Voor de derde tempel. Ja, en die moet komen in Jeruzalem, de plek bij de klaagmuur daar. Ja, waar ze dan continu strijd hebben met de islamieten. Ja, en deze derde tempel is een profetie in 2 Thessalonicenzen, die heb ik ook opgeschreven in Openbaring 11:1 en 2. Daar staat dat de derde tempel moet komen. Ja, dat je dan de derde tempel moet gaan verwachten, want Jeruzalem heeft, de tempel is er niet, hè? Die was verwoest door de Romeinen. Dus Openbaring praat over de tempel,
Dus dat betekent dat die tempel moet daar komen. Dus dan begrijp je ook de psyche hieraan. Dus dat betekent dat alle christenen, die zullen, en het moet ook herbouwd worden, want de Christus die moet komen en in de tempel zitten. Ja? Dus dat betekent dat de tempel moet daar komen. En als de tempel daar moet komen, dat betekent dat de christenen, die verwachten natuurlijk de Christus, die gaan al die dingen ondersteunen die Israël dan gaat doen, om ervoor te zorgen dat de tempel daar komt. Begrijp je dat nou? Dus dat betekent dat deze mensen, als zij dan immorele daden doen, mensen vermoorden, en de Palestijnen en de Islamieten, al die mensen vermoorden, is geen probleem hoor. Want de tempel moet komen, want de Christus moet daar zitten. Daarom wordt Israël ondersteund door deze dingen. Ik ben voor waarheid, mensen, niet voor onzin. En dan moet ook natuurlijk de grote verdrukking zelf hebben. De merkteken van de beest die moet ook gewoon komen. Sommige partijen die doen dit gewoon als een grap, of ik weet het niet. Dat je dan zeg maar, heel veel mensen zeggen, het is het betalingssysteem, het is zes en het is ditjes, het is datjes. Is het ook niet. Het is het ook en het is het ook niet. En dan moet er een, zeg maar, Babylon moet vernietigd worden. En dat betekent, als het is een letterlijke vertaling van Babylon, dat betekent ergens in Irak en Iran, die moet, de wijken moeten weer er zijn, zodat ze dan letterlijk vernietigd kunnen worden. Dus good luck with that shit. Dit is gewoon nu woestijnachtig daar nu. Want ze praten over een letterlijke stad, ja, in Jesaja en in Jeremia. Dus ik heb het opgeschreven, een momentje. Dus het is in Jeremia 50, 51 en Jesaja 13 en 14. Praten ze over een letterlijke stad die verwoest moet worden. Ja, dus er moet ergens een herbouw plaatsvinden, eerst van die steden. En dan kan die profetie zogenaamd vervuld worden. Ja, good luck. Dus daarom zijn de christenen aan het chillen nu. En er moet natuurlijk een slag bij de Armageddon. De Armageddon die moet ook plaatsvinden. Het is dan zeg maar de wereldwijde, zeg maar eigenlijk de derde wereldoorlog in Israël daar. Ja, dus alle buurlanden die zullen dan tegen Israël moeten ingaan. En dan moeten dan de legers van Europa en de wereld, die gaan zich verzamelen daar om Israël zogenaamd te helpen. En deze slag, wanneer het dan zeg maar gaat plaatsvinden, dan gaat Christus zelf komen om het te fixen. Zogenaamd. Ja. En dan moet er natuurlijk de fysieke wederkomst van de Christus komen. Dus de Christusfiguur die ze dan zogenaamd, die moet dan komen en zitten in de tempel. Dan weet ik veel allemaal. En de antichristus, wanneer hij zichzelf openbaart, na 3,5 jaar gaat hij zelf zitten in de tempel en de tempel eigenlijk onheilig maken. Ja, die dingen moeten allemaal gaan gebeuren. En dan natuurlijk de 1000 jaar vestiging. En dan uiteindelijk de hemel en aarde op aarde. Daarom zijn mensen passief. Deze dingen verwachten ze. Dit is het. Een fysieke herbouwen van de tempel. Een wereldleider die zichzelf Christus noemt, zeg maar. Die moet blijken te zijn. Ja. Een plotselinge opname, een harpazo. Dat is dan de Griekse naam, harpazo. Dat is opname in de hemel van de gelovigen. En tekenen aan de hemel of zeg maar tekenen in de hemel of catastrofes, natuurlijke rampen, etc. Ja? Deze dingen belemmeren de innerlijke transformatie van de mensen. Want je krijgt een passieve houding. Laten we wachten op de Christus. Jezus Christus, inderdaad, man. Wordt helemaal gek hiervan. Helemaal gek. Maar goed, de openbaring gaat over innerlijke transformatie. We zijn zo klaar, mensen. Ja? Het Griekse woord apocalyps heb ik al over gehad. Symboliek daarvan. Ja? Je krijgt beelden zoals de draak en de vrouw. De innerlijke strijd. Het gaat over de innerlijke strijd. Ja? Het kind. Ja, de kind Jezus is de bewustzijn. Nou, als je een christen boos wil worden, dan ga je bespreken want Lucifer, de Satan dus, die wordt aangeduid als de morgenster.
Maar Jezus in openbaring, die noemt zichzelf ook de open. Hij zegt het ook. Ik, Jezus, hier zegt het. Ik, Jezus, heb mijn engel gezonden om u deze dingen te betuigen voor gemeente. Ik ben het wortel en de geslacht van David. Ja, het verwijst natuurlijk naar de verbond van David die ik jullie in het begin heb verteld. Ja, dus Johannes die verwijst daar naartoe, naar die belofte. Hier, ik ben de wortel en de geslacht van David. De blinkende morgenster. Dus Jezus zegt, ik ben Lucifer. En zo heb je verschillende. In Jesaja 14 praat je, hoe zijt gij uit de hemel gevallen? Hij praat over Lucifer hier. Uit de hemel gevallen. O morgenster, zoon van de dageraad. Ja? En in 2 Petrus, totdat de morgenster opgaat in uw harten. En in openbaring 2:28, en ik zal hem de morgenster geven. Dus Jezus noemt zichzelf Satan. Maar ik ga je vertellen wat de esoterische aspect hiervan is. Nummer 1, de morgenster heeft te maken met fucking Venus. Venus, wanneer het in het westen zit van de zon, komt die in het oosten voor de zon. En dan zie je hem daar in de hemel als een ster. Ja, en daarom wordt het gezien als, zeg maar, ze noemen hem dan de morgenster, als zogenaamd Satan, die in plaats van de zon in zijn troon omhoog, zeg maar, zichzelf verheeft. Naar boven brengt. Want je ziet letterlijk in het oosten die fucking ster. Astronomisch. En Venus is de feministische aspect van de Christus. Hier is eigenlijk Johannes ons te vertellen dat de Christusbewustzijn, die wordt verenigd met de Satanbewustzijn. Ze worden één en hetzelfde. Er komt een synthese. Je schaduw zelf, je ego, die wordt dan begrepen. En je kan het natuurlijk overheersen nu als de koning van jezelf. Want die brengt, daarom heet Lucifer de lichtbrenger. Hij brengt de licht. Wat is dan de licht? De zoon van God. De zon in het oosten van God. De morgenster. Met de kroontjes. Dat ga je toch zien, die stralingen die de zon heeft. Dan zie je het hier. Dat is een kroon. Het is gewoon een fucking zon. En Saturnus die wordt ook gezien als Satan. Ook in de vorm van een feministische, want hij is aan de andere uiteinde van de zon. Esoterisch gezien, Saturnus is de laatste planeet die we gebruiken in de esoterische wereld. En of occulte wereld. En de reden daarvan is omdat Saturnus de verste planeet die we kunnen zien in de hemel met onze blote ogen. Als je oog een beetje goed is natuurlijk. Ja? Dat is de verste die we kunnen zien. Al het andere moet je dan speciale instrumenten voor hebben. Ja? En de zon is aan het andere uiteinde. Saturnus is aan de andere uiteinde. Je kan zeggen, de zon is de kroon, de chakra, de crown chakra. Dat is dan de kruinchakra volgens mij. En Saturnus is dan de wortelchakra. Kan je gewoon zeggen. Satan is de wortelchakra. Is de feministische aspect van goddelijkheid. En de kruinchakra is de masculine aspect van goddelijkheid. Daarom is dat de Christusfiguur is een mannelijke figuur. En de Satan-figuur is de negatieve of de opposite, de omgekeerde van de mannelijke figuur. Dat is dan de vrouwelijke figuur. En nu begrijp je, als dan zeg maar de moslims de Venus aanbidden, de Venus-aspect aanbidden, dat het gewoon Saturnus is letterlijk, de Joden aanbidden Saturnus. Ja?
Dat is ook de feministische aspect van goddelijkheid. En dan de Venus is dan, dat is dan wat je ziet als een soort van de maan, zeg maar, de halve maan van hun symbool. Dat is niet de echte maan. Dat is dan, het geeft je een hint, maar het is eigenlijk Venus. Ja, daarom wordt het op vrijdag hun aanbiddingsdag. En op zaterdag, Saturnus, is de aanbiddingsdag van, dat is dan de Sabbat van de Joden. En op zondag, ja, is van de christenen, de dag van de zon. Het is astrotheologie, mensen. We hebben deze shit geschreven. En dan heb je ook iets dat ik net ook over heb gehad, de post-trip, de pre-tribulatie, de mid-tribulatie en de post-tribulatie. Dat zijn verschillende stromen in de christendom, die hebben verschillende aspecten hoe ze dit allemaal interpreteren. Maar ik geef vandaag de echte interpretatie daarvan. Ja? De pre-trip, dat is dan hetgene wat ik net heb besproken, dat voor de grote verdrukking gaat harpazo plaatsvinden. Dus de gelovigen die gaan zogenaamd in de hemel vliegen, als engelenidioten. Ja? En de mid-trip betekent dat ze in het midden ergens, ze krijgen wel deels van de grote verdrukking. Ze worden in ieder geval beproefd. En ergens in het midden gaat Christus hun nemen in de hemel. En de post-trip betekent dat ze dan de hele grote verdrukking, de grote verdrukking meemaken. En dan aan het einde wordt ze dan opgenomen door de Christus. Ja. Maar weet je wat dat is? Het is gewoon, de verdrukking heeft te maken met de pijn en lijden van mensen. Ja. De pijn en lijden van mensen die nodig is om mensen fucking wakker te krijgen. Daar heeft het mee te maken. Sommige mensen hebben geen pijn en lijden nodig. Sommige mensen hebben een beetje nodig. En wanneer ze dan eentje of twee hebben meegemaakt, zeggen ze, fuck this shit. Ik ben nu wakker. En sommige mensen gaan de hele fucking traject door. Ja, tot het einde. Daar heeft het mee te maken. Niks anders. Je gaat niet vliegen in de hemel. Want er is iets, een natuurwet, het heet zwarte kracht. En je kan niet vliegen. Zonder dat je dan zeg maar met kennis en focus iets doet om je omhoog te krijgen. Maar je moet nog steeds rekening houden met de zwarte kracht. En dan praat hij over de 7 gemeentes. Dit zijn letterlijk de 7 chakras. Het symboliseert de verschillende fasen en uitdagingen in jouw wakkerwording. Dat zijn het gewoon, niks anders. En ze gebruiken natuurlijk een setting van deze plekken. Johannes praat over echte plekken. De echte steden. En waarvan ik in Efeze zelf ben gelopen, in Turkije. Ik ben daar geweest. Het is heel erg Grieks. Ik vind het in principe de Griekse stijl. In mijn optiek. Natuurlijk ook met Romeinse invloeden. Hele mooie stad. Je krijgt muntjes. Het zijn valse muntjes natuurlijk. Want ze gaan je niet natuurlijk de echte muntjes verkopen. Maar je krijgt natuurlijk die muntjes. Die zogenaamd in die tijd. En ze maken bakken met geld met die bullshit. Maar het zijn gewoon de 7 chakras. Er is niks anders aan. Het stadium, de lauwheid van mensen. Hoe zitten te wachten totdat er iets gebeurt. Jij doet niks. Ja, we maken compromis met de wereld. Ja, je laat je normen en waarden vallen. Dus de principe van goddelijkheid laat je gewoon vallen voor materiële dingen. Voor geld bijvoorbeeld. Het zijn staten van bewustzijn. En dan heb je praten over de troon. Dit is letterlijk de tarotkaart. Ja, met die 4 wezens. De 4 levenden, de leeuw, de rund. Ja, de boel is de rund. Ja, en de mens en de adelaar. Dat zijn de 4 windstreken.
zijn de vier, zeg maar, Noord, Zuid, Oost en West. Het zijn ook de 4 evangeliën. De 24 oudste is 2 keer 12. 12 aan de linkerkant, 12 aan de... Dit is een dag. Ja, praat over cycli, de kleine arcana cyclus. Een dag is in de kleine arcana omgeving. En dan praat je over de stem die uitkomt als een bliksem. De bliksem heeft te maken met Kabbalah. De dalende bliksem. De daling van goddelijkheid. Dat is Kabbalah. We hebben het erover gehad. Het is geen fysieke plaats in ieder geval. Het is een innerlijke plek waar jij je bewustzijn moet laten groeien. En daar moet je naar luisteren naar de logos. De woord van God in de natuur. Natuurwetten dus. En dan praten ze over de 7 zegels. Deze 7 zegels vertegenwoordigen de illusies. Daarom kan alleen maar het lam verwijst naar de Christusbewustzijn. Dus alleen maar met Christusbewustzijn kan je de illusies van de wereld loslaten. Begrijp je dat nu? Dus alleen maar met het Christus bewustzijn kan je de illusies doorbreken. Kan je zien van, oh, dit is een illusie. Regering is een illusie. Religie is een illusie. Geld is een illusie. Je ziet? Als je de Christus bewustzijn bent, daarom kan je de zegels openbreken. Je kan het ontcijferen. Je bent niet meer dom. En je valt niet meer voor deze bullshit. Je bent niet meer bang. Als je bang bent en dan deel van je psyche, als je bang bent voor deze dingen, je hebt trauma. Je moet schaduwwerk gaan doen. Je moet intern jezelf gaan schoonmaken. Dat is het proces die ze dan vertellen hier. Met de 7 gemeentes. Die dingen moet je gewoon schoonmaken. Je moet je chakra schoonmaken, ja. En dan praat je over de 4 ruiters. Dus de eerste 4 zegels. De eerste 4. Die zijn de ruiters. De 4 ruiters, de 4 ridders. Je kan ze ook ridders noemen. Ja. En dan praat je over de dingen. De psychische dingen die mensen doen handelen. Ja. Waarmee ze dan gebruiken om mensen te manipuleren. Ja. Dat is dan misleiding. Doet de regering altijd. Like elke fucking dag zelfs. Oorlog. Oeh, really? Hongersnood. Ja? En dood. Dit zijn de dingen die ze gebruiken om je te controleren. Dit zijn de 4 eerste 4 ruiters noemen ze dat in de Bijbel. De 7 bazuinen, dat zijn wat in principe God gebruikt om jou wakker te schudden. Ja, dus wanneer want in de openbaring praten ze de engel die gaan blazen, trompet blazen eigenlijk. Met het blazen van die trompet komt er een calamiteit, gewoon pijn en lijden. Dat is dan zeg maar de dingen die creator eigenlijk de hele universum doet met jou om je wakker te schudden. Gewoon bekijk de realiteit, mensen. Zie met je ogen en niet horen en geloven wat ze zeggen. En dan praten ze over, dit is heel duidelijk gewoon kom op mensen. Als degene die de tarot hebben gevolgd, die herkent dit ding hier. Dit hier. Of de katholieke mensen, dit is heel duidelijk. De Madonna. De vrouw en het kind. Op zijn schoot. Dat is de Madonna. Dat is Isis. Dat is Maria. Met die sterren. Ze baart de kinderen
De sterren zijn het licht van God. Ze baart die dingen. Dat is letterlijk de nachthemel. Wanneer je omhoog kijkt, dan zie je sterren in de hemel. Dat zijn de kinderen van Ma'at. Zo komen ze aan die naam mason. Ik weet niet dat in het Nederlands noemen ze alleen maar vrijmetselaar. Maar in Papiamento en in het Engels noemen ze masons. Ma'at, sons. Mason. Dus de vrouw is eigenlijk de ziel, de hogere zelf. En die brengt nieuwe bewustzijn. Ja, en het kind is het bewustzijn zelf. Dus die brengt voort het bewustzijn. Dat is ongelooflijk. En de draak is degene, dat zie je aan de achterkant daar. Dat is de draak. Die probeert zeg maar de bewustzijn te onderdrukken. Weg te halen van je. Met andere woorden, ze willen jou in het dromenland houden. Hier heb je de draak en het beest. Zeg maar, de draak vertegenwoordigt collectieve ego. De beest er zijn twee beesten. Eentje uit de zee en eentje uit de aarde. Dus de zee is emotie en aarde is intellect. Dus dat betekent de beest uit de aarde is de egocentrische intellect. Of de arrogante. Zo zijn ze ook. Ze zijn zo arrogant. We hebben heel veel intellect. Kijk hier, we hebben AI. Get the fuck out of here, man, met je AI. Stelt niks voor, man. Uit de zee betekent, zeg maar, de emotionele instabiliteit. Het is gewoon een beest. Mensen zijn emotioneel instabiel gewoon. Dat zijn die dingen. Ze praten over je innerlijke transformatie. Je moet gaan transformeren nu. De Bijbel zegt het. Voor de christenen. Je moet intern gaan transformeren. Want als intern... Daarom zetten ze zoveel accent op interne transformatie in het occulte. Want als intern gezuiverd wordt, automatisch wordt buiten gezuiverd. Het merk van het beest. De merkteken. Mensen, de merkteken heeft niks te maken met... Ze gaan niet een staafje pakken met 666 erop en dan branden ze in je hoofd. Of dan branden ze het op je rechterhand. Ja, want het is op de rechterhand en op je voorhoofd. En de rechterhand is in het Hebreeuws is Benjamin. De zoon van mijn rechterhand. De rechterhand is symbolisch voor de hand van actie. Daarom wordt het op de rechterhand verwezen, want het wordt op Benjamin gezet. De 666. De zoon van mijn rechterhand betekent, en het zegt ook de zoon, dat betekent de Christus. Die uit de rechterhand in de wereld gaat. Dus je acties in de wereld. En het komt uit de drie ogen, zeg maar, de derde oog. Ja, dat is de derde oogchakra. Ik moet het even zo noemen, zodat mensen het begrijpen. Ja, dus de derde oogchakra, die wordt dan gevoed door de kruinchakra, dus door de goddelijkheid. Ja, waardoor je kan zien, die gaat langs het hart naar acties in de wereld toe. En op het moment dat het niet zo het geval is, dan zeggen ze dat het 666 is. Dat betekent 6 voor de derde oog, de beestelijke natuur. Dan zijn de gasten die naar voren komen en zijn heel erg, alle gedachtegang in wetenschap ook zit in materialisme. Niks van goddelijkheid. Dus principes van de wereld, daar hebben ze geen, wat ze niet kunnen uitleggen, komen ze niet aan. Alles wat ze dan aankomen zijn dingen die je alleen maar vanuit de materie kan zien en voelen en meemaken. Heel erg diep in de materialisme, dat is eerste 6. Alleen maar de intellectuele kant van de hersenbrein gebruiken, 50%. Ja? Dan daalt die bullshit in het hart. En in principe zijn ze hartloos. Daarom is het niet eens de 6 op het hart. Want ze zijn hartloos. Ze hebben gewoon geen empathie met de rest. Dat ze dan zeg maar
de Palestijnen en de Israëlieten daar aan het vechten zijn en de Oekraïense en de Russische mensen elkaar aan het vermoorden zijn en dat de kinderen aan het rapen en het verkrachten zijn. Kan me niks schelen, zolang ik in Nederland kan chillen, lekker in mijn verwarming en een beetje eten en dan helemaal vergeten aan de Tweede Wereldoorlog. Helemaal vergeten, zijn we vergeten, hè? Hoe je tot slaaf bent gemaakt door fucking Hitler. Ja? Maar we hebben het nu goed, want we hebben lekker gestolen samen met de koning. Hebben we de eilanden gepakt. Ja, geld overal gestolen. Ja, wil je niet horen, hè? Wil je niet horen? La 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 la. Maar het was mij niet, het was mijn voorouders, Glenn. Ja, maar je ondersteunt het nog steeds. Maar hoe ondersteun je door de regering te ondersteunen? Hoe ondersteun je door een fucking belastingdienst te betalen? Zo ondersteun je het. Dus je bent nog steeds racistisch. Je bent nog steeds deel van de slavenmeester. Zo ondersteun je het. Je bent niet eens waardig als mens genoemd te worden. Je bent de beest. Ga maar niet gaan lullen. Lul niet met me. Yo, het was mijn voorouders bullshit. Jij ondersteunt het nu. Het is nu die je het ondersteunt. We praten niet over iets in de toekomst. En ook niet in het verleden. Het is nu. Ja, Glenn, het is niet mijn voorouders hebben het gedaan, Glenn. Mijn voorouders. Ja, mijn ass. Ik ga je respecteren als vrijheid de voornaamste dingen zijn in jouw leven. Vrijheid moet voor ogen zijn. Dan accepteer ik je. En dan respecteer ik je. Iedereen die dit soort bullshit ondersteunt, pist ik daarop. Je bent onder mijn voeten. Ik ben meer dan jou, want ik ben een moreel persoon. Ik ben 7, 7 en fucking 7. Richting 8, 8 en fucking 8. Dan ben je automatisch onder mij. Dan kak ik op je. Gewoon ongelooflijk gewoon. Wat de fuck denk je nou? Dat je zomaar zeg maar de verantwoordelijkheid gewoon gaan wegschuiven en zeggen van ja, ik heb het niet gedaan, ik heb het niet gedaan. Het is niet mij, het is niet mij. En in je fucking wereld leven. Terwijl mensen tot slaaf gemaakt worden. Spullen worden van hun weggepakt. Dingen die ze al hun jaren hebben gewerkt ervoor. En je gaat het nog steeds ondersteunen. En dan moet je vertellen mensen, eventjes protesteren, gaat niks gebeuren hoor. Protest hebben hun zelf bedacht. De donkerogotisten hebben protest bedacht. Zodat je passief er tegenin kan gaan. Passief. Oh, dan even een boertje zitten zo. Ze lachen zich kapot, man. Soms zie ik ze gewoon en ze zitten gewoon te lachen. Want je bent een lul. Mensen, en ik hou ook niet van om dit bewoording te gebruiken. Maar laat me je vertellen. We zitten zo uit balans, hè. Balans moet nu geforceerd worden. Geforceerd worden. Dit is de Sekhmet-energie. De energie van Sekhmet. De vuur van Sekhmet. De vuur van de Heilige Geest voor de christenen. Dat is de altaar die je haar moet geven. Want zij, niet een hij. Het is geen hij, een Heilige Geest. Het is een zij. Die is de godin van liefde, maar ook oorlog tegen leugens. Dus iedereen die leugens ondersteunt, is mijn vijand. En het wordt oorlog gevoerd tegen je. Dus het heeft niks te maken met een fucking teken op je fucking hoofd en een fucking aard. Het heeft te maken met je acties en je corrupte gedachtegang. En je satanisch gedachtegang. Beestachtig gedachtegang. Daar heeft het mee te maken. Wij hebben die shit geschreven, niet jij.
Nou, dit is nog iets. Ik moet dit, letterlijk heb ik deze sheet vandaag gemaakt. Letterlijk. Want ik ben gewoon vergeten dat die Mongolen van de Jezus Christus van de laatste dagen, I don't know, de laatste dagen, apostelen of zoiets in die geest. Een of andere fucking dominatie, Mongolen die voor de deur komen elke fucking zondag. Ja, en kinderen die dingen komen praten met mij, die geen flow benul hebben wat de fuck ze hebben in hun handen. En die praten over de Jehovah-getuigen, volgens mij ook, die geloven deze bullshit. Oh, er is alleen maar 144.000 mensen die weer zo'n elitaire gedachtegang. Oh, alleen maar een aantal elite mensen die worden dan, zeg maar, komt Harpatse komt alleen maar voor 144 mensen. Nou, God is heel erg beperkt, zou ik zeggen. Hij kan alleen maar 144.000 mensen naar mogen brengen. Maar als je God almachtig bent, waarom breng je niet de hele fucking iedereen, gewoon de hele 8 miljard gewoon naar boven? Ja? Die in je gelooft. Ja, of die miljarden christenen die in je geloven en die zogenaamde. Dus dat betekent dat hij selectief is. Hij moet selectief zijn. Net als het idee, gedachtegang van, oh, dat zijn de Israëlieten die allemaal de uitverkorenen van God, joh. Piss op die mensen, man. Als je niet moreel bent, mensen, je bent niet mijn gelijke. I'm sorry. Je bent niet in mijn niveau. Hoeveel mensen kunnen dit shit doen? Dit is geen arrogantie. Dit is gewoon vurige boosheid tegen deze luls. En die pastoren die onzin zitten preken de hele dag. En die mensen laten rondlopen als fucking slaven. Die 144 heeft te maken met de 12 stammen van Israël. De 12 discipelen, 12 stammen, 12 maanden. Je weet toch? 12 apostelen. Waarom heeft Jezus 12 apostelen? Dus die moeten allemaal mannen zijn. Ja? Allemaal mannen. Ja? Is Jezus homo of zo? Fuck out of here, man. Een mannelijke energie is een actie-energie. Het is een energie om actie te ondernemen. Daarom is het 12 mannen. Zodat je actie onderneemt bij het innerlijke zuivering van jezelf. En 12.000, een duizend in het algemeen. Je moet ook begrijpen dat deze talen, en dan heb je dit heb je ook in Egyptisch. Als je dan praat over heel veel, ja, dan zeggen ze niet 1 miljoen, 10 miljard in Google, dat soort dingen dat wij nu gebruiken. Ze praten over duizenden en dat is het gewoon. Ja? Dat betekent gewoon heel veel. Ja? En dan 12.000, obviously de 12, die komt van de 12 keer 12. En dan hebben ze gezegd heel veel. Wat ze mee bedoelen is dan dat het heel veel zullen dan zeg maar wakker worden uiteindelijk. Heel veel zullen dan zeg maar tot ontwaking komen door deze activiteiten die plaatsvinden in de laatste tijden. Maar de laatste tijden, de kwaad die aan het gebeuren is niet iets dat nodig is. Helemaal niet. Maar wij laten het tot zover komen. Nou, oké, cool. Nou, heel veel plezier daarmee. Dat is dan zeg maar de innerlijke Israël, kan je zeggen. En Israël is eigenlijk ook niet etnisch in dit verhaal. In geen enkele bijbelstuk eigenlijk. Het heeft te maken, Israël betekent, trouwens is van Isis, Ra, dat is van Ra, van Egypte. Ja? En El als in God. Ja? Dus Is-Ra betekent eigenlijk prins, want Isis met Ra, het is dan zeg maar de vrouw en de man, die komen samen en die krijgen wat? Het kind. En het is dan het eelkind, dat is dan het God van, de kind van God. Zo Israël betekent de innerlijke zelf die tot ontwaking is, de Christusfiguur. Daarom is Jacob van Jacob naar Israël gegaan. Want hij begreep nu wat het betekent om een soort Christusfiguur te zijn. Ongelooflijk gewoon. En Jacob betekent boef.
Een dief. En heel gepast ook. Want ze hebben toch die fucking land gestolen. En dan, in plaats van het land Jacob te noemen, hebben ze het land Israël genoemd. Alsof dat is heel Satan. Daarom aanbidden ze Satan ook. Want ze gooien het om. Satan betekent omgooien van de Christus bewustzijn. Dus het andersom van de Christus bewustzijn. Goed is kwaad, kwaad is goed. Over is goed. En zeg maar, als er tegenin wordt geduwd, als we zeggen van nee, je bent verkeerd, dan is het kwaad. Antisemitisme. Ze gebruiken die kaart meteen. Antisemitisme. Oh, fuck you met je antisemitisme. Deze shit moet stoppen gewoon. Er is niks mooiers dan een vrije mensheid. Overal moeten... De wereld is niet van Israël, is niet van Nederland, het is niet van Amerika, het is niet van geen enkele fucking regering. De wereld is van de mensheid en mensen moeten moreel zijn om erop te leven en klaar. In plaats dat je energie stopt om mensen moreel te krijgen, gaan ze dan zeg maar energie stoppen om deze structuren te bouwen. Zodat ze mensen kunnen vermoorden. Zodat ze mensen kunnen tot slaaf maken. Zodat ze dan zeg maar kinderen kunnen blijven rapen. Zodat ze dan zeg maar kunnen blijven discussiëren eindeloos over onzin. Yo, ik hou van een penis in mijn kont. Yo, ik hou van... Ik ben een vrouw en ik heb wat met een penis ben ik geboren, maar ik ben een vrouw. Allemaal onzin en... je bent wit en jij bent zwart. En dit is waar we tot zijn gezakt, gewoon als mensheid. Tot Mongolen. De hele fucking tijd hoor ik die onzin op televisie. De 7 schalen, het zijn natuurlijk de zeven pijn en lijden, type pijn en lijden die je gaat krijgen in je fucking leven. Als je zo door blijft gaan. Want je gaat lijden. Het universum zorgt daarvoor. Sommigen lijden al, maar ze luisteren niet. Dan blijven ze gewoon blijven. Dan blijf je lijden. Totdat je wakker wordt. En het wordt alleen maar erger. En alleen maar erger. Zie je daar? 7 schalen. Ze gooien die shit op je, zodat je dan wakker wordt. Dat is de hele bedoeling. Als je niet ten goede wakker wordt, dan word je ten kwade wakker. Ja? Want dat is wat goddelijkheid representeert. Het goede en het slechte. En wij zijn als kinderen de synthese ervan. Wij balanceren die shit. Dus daarom zeg ik tegen je, de Christusfiguur moet je niet mee sollen. Daar moet je niet mee lullen. Daarom kan een Christusfiguur zien van, oh, dit is te veel kwaad. Het is niet te erg nu. Dus we gaan het dan, zeg maar, balanceren die shit met deze mensen gewoon gaten te geven in hun lichaam. En ik ben een jongen uit de fucking ghetto. Ik begrijp die shit. Al die mensen die zo slim zijn, en er zijn doctoranders en ditjes en datjes, die begrijpen die shit niet eens. Ik ken ghetto mensen die dit soort principes beter begrijpen dan de meeste zogenaamde witte boorden, zeg maar, idioten. Die dan zeg maar in de top van directeur zijn en dan weet ik veel allemaal. Wat dat nota bene ook een soort van gangster is. Wat de fuck denk je, dat politiek hartstikke mooi en gezellig en netjes is? Ze zijn ook gewoon gangsters. Ze zijn georganiseerde gangsters. Daarom zijn ze ook zo bang voor andere georganiseerde gangsters. Wat wij moeten worden is gewoon een Christusfiguur nu gewoon en klaar. Niks van gangster bullshit. En dan praat ze over de vrouw op het beest. En in dit aspect symboliseert dan zeg maar de ziel die dan die identificeert zich met de wereldse machten. Maar daar zie je
Witteboden criminelen, ja. Dankjewel, Anne. Dat zijn ze echt, hoor. Dus hier is dan, zeg maar, de ziel die identificeert zich met de wereldse macht en met illusies en lust. En die zit dan, zeg maar, over de draak van met 7 koppen. Nog niet vergeten, de 7 koppen zijn je chakras. Dat zijn de 7 chakras. En je ziel, die corrupte ziel, die van lust houdt en macht en illusie, die wil niet dat je die wil niet dat je in contact komt met de goddelijkheid. Die gebeurt door de kruinchakra, van boven. Je krijgt dan, heel veel mensen denken dat gedachten van hun zelf zijn. Heel vaak ontvang je die dingen. Je bent een soort antenne eigenlijk. Ja, en dan heb je dan 7 koppen, 10 horens. De 10 horens die verwijzen naar de boom des levens ook. Ja, het betekent ook volledigheid. Ai. De kleur is paars. Paars is de kleur van blauw en rood. Dat is de kleur van de Christus ook. Daarom zitten de bisschoppen en die mensen in paars. Maar het is de kleur die je krijgt wanneer je blauw voor man en rood voor vrouw, ja, of roze voor vrouw, samenvoegt en dan krijg je dan paars. Ja? Dus dat is de kleur van de Christus. Ja? Want dat is dan, je brengt die tweeën bij elkaar. Je mengt ze bij elkaar. Dus hier is het een soort van omgekeerde Christus. Als je dan, eigenlijk Satan. Ja? En die heeft dan de ziel overgenomen. En die zit dan, zeg maar, die beheert, ja, de 7 chakras. Die beheert je woord, de throatchakra, die beheert je gedachten, je throatchakra, je hart, ja, je wil. Die beheert het allemaal. En dan praten ze ook over Babylon. Babylon is eigenlijk, als we praten over de Babylon in dit context, betekent de wereldmachten. Ja. Dus het is een spiegel van jezelf eigenlijk. Dit hele symboliek. De ziel op de troon van de ego. Ja? Het hele idee is dat je je heerschappij overneemt over jezelf. Dus niet laten beïnvloeden door externe factoren. Maar uiteindelijk, wanneer je dat hebt gedaan, dus dat je dan je soevereiniteit hebt verklaard. Dus de volgende stap is dat je dan, zeg maar, vrijwillig besluit om te harmoniseren met de hele creatie. Dat is de hele bedoeling. Maar laten we eerst beginnen onszelf los te rukken van deze kettingen van de wereld, joh. Stap 1. Dit is dan, zeg maar, de laatste sheet, mensen. Dit is dan, zeg maar, het eindigt, zeg maar, openbaring eindigt met het nieuwe aarde en een nieuwe hemel. Nieuwe hemel, nieuwe aarde. En de nieuwe hemel symboliseert natuurlijk je vernieuwde denkwijze, zonder corruptie. En nieuwe aarde vertegenwoordigt dan, zeg maar, de daadwerkelijke realiteit. Dus je hebt dan goddelijkheid op aarde gebracht. En dat noemen ze dan uiteindelijk de nieuwe Jeruzalem. Nou, ik heb volgens mij heel kort uitgelegd, Jeruzalem, maar ik ga het nu toch doen. Jeruzalem, die verwijst al naar een dualistisch stad. Dus want in Hebreeuws, want ik ga het uitleggen, in Hebreeuws, dit hebben we niet in het Nederlands. In het Nederlands hebben we meervoud of enkelvoud, en klaar. Maar in talen zoals Hebreeuws, daar heb je enkelvoud, duovorm, ik noem het even voor het gemak duovorm, en meervoud. Ja? Dus duovorm is letterlijk 2, een paar. Ja? Well, we zeggen een paar in het Nederlands, maar we vervoegen het niet zodoende. We zeggen het, well, het is een paar ik weet het niet, een paar schoenen. Ja? Schoenen zelf, het onderwerp zeggen we niet schoenen. Bijvoorbeeld, als je dan meer dan 1 schoen bedoelt, dan zeg je schoenen. Ja, dan vervoeg je het. Maar in Hebreeuws heb je wel een duo-vorm in het onderwerp zelf. Dus dan krijg je, en dat kan je herkennen door ayin. Ja, ayim. En de meervoud is im. Daarom weet je dat Elohim is niet één God. Elohim is meerdere goden. Ja, en Jeruzalem
betekent, het is een stad, het zijn 2 steden eigenlijk. En daarom noemt ze dit de Nieuwe Jeruzalem. Ja, want Jeruzalem, Jeruhu, en dan Salem, Salaim. Ja, dus dat verwijst ook naar, ze zeggen dat Salem die komt uit Shlomo, of Salem, in de zin van vrede. Maar het is alles behalve vrede trouwens in die stad. Maar heel goed, maar het heeft in ieder geval, de naam zelf heeft heel veel betekenis. Want als je het goed bekijkt, oké, Salem, Salaim, dat betekent een soort van, het verwijst naar tweedelige stad. Dit concept komt ook uit Egypte. De Upper Egypt, dus zeg maar boven Egypte en onder Egypte. Zo kan je het ook zien een beetje. Boven Jeruzalem en onder Jeruzalem, kan je zeggen. En het verwijst naar goddelijkheid en de fysieke realiteit. Dat is de esoterische symbool ervan. Die 2 aspecten van onze realiteit. De hemel en aarde. Goddelijkheid in materie. De incarnatie van God zelf op aarde. Daarom is Jeruzalem heilig verklaard. Want de naam verwijst naar dit concept. Ja, dus de goddelijkheid geïncarneerd op aarde. Ja. Dus, dat is dan de nieuwe hemel met de nieuwe gedachten. En de nieuwe aarde met onze nieuwe fysieke wereld, nieuwe realiteit. Nieuwe orde eigenlijk. Maar goed, dit was het mensen. Ik ga even de bewijzen. Oké, Efesië zijn we zelf doorheen gegaan. Het is, en de 7 gemeenten, die archeologische vondsten, die bevestigen deze gemeente. De Romeinse persecutie, ja, die heeft al plaatsgevonden. Maar in de grote verdrukking, die gaat weer plaatsvinden. Dus, maar goed, de vroegere verdrukking, die hebben we ook bewijzen van. Er zijn documenten die daarnaar verwijzen. Die niet de Bijbel is, laat me het even zo zeggen. Ja. En als we die dan moeten geloven voor hun accuratie, is dat al gebeurd. Dan praat je over... dus in principe de symbolieken die dan in de openbaring naar voren gebracht worden, die krijgen een plek in openbaring, omdat we die plekken in principe min of meer door historie kennen. Dus, maar nogmaals, niet omdat de plekken bestaan in de Bijbel, dit is het laatste wat ik ga zeggen ook, betekent automatisch dat de karakters in de Bijbel bestonden, betekent automatisch dat alles wat de geschiedenis helemaal compleet accuraat is. We hebben geen bewijzen van die dingen. We hebben geen bewijzen van Abraham, Isaac en Jacob. We hebben geen bewijzen van David en Salomo. We hebben geen bewijzen van Esther. We hebben geen bewijzen van Naomi. We hebben geen bewijzen van niet eens van de fucking Jezus. We hebben geen bewijzen van de 12 discipelen. We hebben geen bewijzen van niet eens bewijzen van Paulus. Ja, die dingen, dus het is een en al grote fucking fantasie die wij hebben geschreven voor het vertellen van de innerlijke transformatie die de mens moet zeg maar, doen om zichzelf een Christus figuur te maken, dus een moreel persoon op aarde, waarvan Paulus het heeft gepakt onder zijn petname Paulus, onder zijn schuilnaam Paulus, heeft gepakt en heeft dit bericht gecorrumpeerd. En dit virus, in plaats van de echte, want ze hebben oorlog gevoerd, weet je nog, je hebt het uitgelegd. Ja, dat gaat het hele verhaal van Agora vandaan, van Hypatia, de laatste gnosis. Ze hebben al deze christenen, maar gnostics christenen, niet de christenen van nu, die hebben ze vermoord. Want de gnostic christenen, die wisten dat de Christusfiguur niet een uiterlijke persoon is, maar een innerlijke staat van zijn is. Die hebben ze allemaal vermoord, zodat ze die kennis niet konden doorbrengen naar de volgende generaties. En dan hebben vervolgens de Romeinen, de regeringen, samen met Paulus, dit verhaal gehijacked, ja, en een virus erin geplant. En die virus hebben ze dan verspreid en wat wij nu de vroege kerk noemen en wat wij nu dan de gemeente en kerken noemen. Ja? Dus alle christenen die dit verhaal nu aan het luisteren zijn, je bent gewoon gefopt. Die versje die je hebt gezegd
En die versen die zogenaamd de pastoren heb je verteld om te zeggen, zodat je dan in de hemel komt, sommige zogenaamd, die gaat niet werken. Je gaat nergens naartoe. Er gaat geen Christus komen en zal ook geen Christus gaan. Je gaat hier blijven totdat je je innerlijke zelf verandert en je moreel persoon op aarde bent en de waarheid ondersteunt in plaats van oorlogen en wachten op de derde tempel en wachten op ditjes en datjes dat de Christus komt en wachten op het harpatso. Ik ben gaan vliegen en dan ga ik Jezus zien en dan ga ik buigen als een sok, als een sukkel. Dat gaat niet gebeuren. Dus wees moreel. Dat is mijn advies voor jou. En als je mijn andere podcast hebt gezegd, vertel ik je hoe je moreel moet zijn. Zelf hier vertel ik je hoe je moreel moet zijn. Gewoon niet stelen. Hoe vaak heb je dat uitgelegd? Dus alles wat met stelen te maken heeft, gewoon niet ondersteunen. Als de regeringen heel concreet laat zien dat ze gewoon de mensen hun leven stelen. Ze stelen mensen hun geld. Ze stelen alles wat los en vast zit. Waarom moet je zo'n instituut ondersteunen dan? Omdat je nog gelooft dat het allemaal gaat goed uitpakken? Fuck out hier, man. Mensen, dankjewel voor jullie aandacht en tijd. Ik hoop dat jullie iets hebben geleerd hiervan. En ik hoop dat heel veel mensen dit zien. Deel dit met zoveel mogelijk mensen mogelijk. En ik zou zeggen tot de volgende seizoen zelf. Waar ik meer occulte kennis zeg maar, zal onthullen. Zoals ik altijd zeg. Het heb Hana was nek. En ook heb het heb Shesh en At. Tot de volgende seizoen mensen. Dankjewel voor het luisteren. Tot dan.